Goedemorgen, welkom bij het webinar Focus op Dementie, het belang van zinvolle dagactiviteiten. We mogen ons verheugen in een warme belangstelling. Het druppelt langzaam binnen. Ik zie nu dat er al 34 kijkers met ons meekijken. Welkom allemaal en fijn dat jullie geïnteresseerd zijn en bij ons zijn vanochtend. Mijn naam is Isabel Joosen. Ik ben werkzaam bij VNG en verantwoordelijk voor de ondersteuning, maatschappelijke ondersteuning en zorg. En ik neem jullie vanochtend heel graag mee door ons programma. En zoals jullie horen is mijn stembanden doen vandaag wat minder goed mee. Maar gelukkig hoef ik ook niet de 2 uur zelf helemaal vol te praten, want we hebben een hele mooie line-up aan gasten in de studio die hun ervaringen met ons gaan delen. En ik hoop dat aan het eind van het webinar jullie als kijkers een beter beeld hebben bij het belang van de lokale aanpak dementie. En vooral de rol van de zinvolle dagactiviteiten daarin. En dat we met elkaar een wat concreter beeld krijgen bij de bouwstenen en de partners met wie je zo'n lokale aanpak vormgeeft. We organiseren het webinar niet alleen. We doen dit vanuit de VNG Studio, maar we hebben dit helemaal voorbereid samen met Alzheimer Nederland en VWS. Omdat we dat gezamenlijk een belangrijk onderwerp en thema vinden. Voordat we het programma overgaan, ben ik ook wel heel erg benieuwd naar waarom jullie als kijkers hebben ingeschakeld. En vooral even hoe jullie er zelf voor staan met de lokale aanpak dementie. En als het goed is, verschijnt er zo meteen op het scherm een poll. En ik zou jullie willen vragen, je kan daar gewoon op klikken, te beantwoorden. Is jouw gemeente actief? Bezig met dementievriendelijk worden of blijven. Dus waar sta je op dit moment zelf in je aanpak? Nou, ik zie een enorme uitschieter op ja. In ontwikkeling volgt er achteraan. En niemand is nog niet bezig. Oh jawel, heel goed. Nou, het is fijn om te zien dat we een mix hebben van mensen met al ervaring en waarschijnlijk ook vragen waar je dan tegenaan loopt. Maar ook mensen die nog beginnend zijn. Dus dat is denk ik een heel mooie aanmoediging om vandaag met jullie door het programma te gaan en te kijken of we de ervaringen en de vragen die we jullie leven kunnen delen. Voordat we echt de inhoud induiken, wil ik nog wat mededelingen doen van praktische aard. We nemen het webinar op. Dat heeft als voordeel dat jullie als kijkers gewoon actief mee kunnen doen. Je ervaringen kunnen delen in de chat of vragen kunnen stellen. En wij kijken vanuit de studio in de chat mee. Vragen die we het programma al kunnen beantwoorden, zullen we uiteraard meteen meenemen. Mogelijk lukt het ons niet om alle vragen vanochtend al te beantwoorden. Wees gerust, wij gaan zorgen dat alle vragen van een antwoord worden voorzien. En dat na afloop jullie de link naar dit webinar de vragen toegestuurd krijgen. Dus vooral een aanmoediging om actief mee te doen met ons in het webinar. Goed, gemeenten hebben in de aanpak van dementie lokaal een heel belangrijke rol. En om die reden wil Leonard Geluk, onze VNG-directeur, ook graag een welkomstboodschap aan jullie richten. Van harte welkom bij dit webinar Focus op Dementie over het belang van zinvolle dagactiviteiten. Georganiseerd door de VNG, Alzheimer Nederland en het ministerie van VWS. Dementie is iets waar we in onze samenleving steeds vaker mee te maken krijgen. Het kan onszelf overkomen, je hebt ermee te maken als mantelzorger, als professional of gewoon in de buurt of op straat. We weten dat ook mensen met dementie steeds langer thuis wonen. We weten allemaal hoe belangrijk het is om zo lang mogelijk mee te kunnen doen en een zinvol en actief leven te kunnen leiden. Ik weet dat gemeenten hun best doen om thuiswonende mensen met dementie en hun mantelzorgers zo goed mogelijk te ondersteunen. Daarbij horen passende en toegankelijke dagactiviteiten, waarin de persoon met dementie centraal staat. En voor gemeenten kan dat best een lastige opgave zijn. Niet alleen financieel, maar ook qua beleid. Ga je bijvoorbeeld voor doelgroepgericht of voor een voorziening voor meerdere doelgroepen? De coronacrisis heeft mensen met dementie en hun mantelzorgers zwaar getroffen. Alzheimer Nederland geeft aan dat mensen met dementie harder achteruit zijn gegaan en veel mantelzorgers zijn overbelast. En dat is best een zorgwekkend beeld. Het beroep op de gemeente, op de WMO, ook door mensen met dementie en hun mantelzorgers, is in de afgelopen jaren toegenomen. De structurele financiële middelen zijn niet meegegroeid.
Ik deel dan ook de zorg van gemeenten en ik zet mij namens die gemeente via de VNG in. Om ervoor te zorgen dat er balans is tussen de kosten en de uitgaven. Er moet een budget komen wat past bij de taken en verantwoordelijkheden die gemeenten hebben. Er zijn ook kansen en mogelijkheden om het aanbod van zinvolle activiteiten voor thuiswonende mensen met dementie verder te ontwikkelen. In samenwerking met lokale partners. Het kan ook een kwestie zijn van anders met elkaar organiseren. Sinds vorig jaar is er de Landelijke Dementiestrategie van het Rijk. Een aantal doelen raakt ook gemeenten. Als je deze strategie nog niet kent, goed om dit document op te zoeken. Vanuit deze landelijke aanpak gaat het ministerie van VWS binnenkort een aantal gemeenten ondersteunen met hun dementiebeleid. VWS stelt hiervoor een eenmalig budget en een adviseur beschikbaar. Voor meer gemeenten gaan we onderlinge kennisuitwisseling hierover mogelijk maken en er komt ook een inspiratiewijzer voor gemeenten. En vandaag dit webinar. U krijgt de komende 2 uur onder de bezielende leiding van Isabel Joosen, coördinator WMO bij de VNG, een mooi inhoudelijk programma te zien. Een programma met waardevolle inbreng van ervaringsdeskundigen uit het veld en ook vanuit gemeente. Ik wens u een heel leerzame ochtend toe. Nou, dat was een mooie en realistische oproep van Leonard. Ik denk dat het een waar woord is dat het besef in de samenleving dat de aandacht voor mensen met dementie en de naasten, vooral na corona, echt een belangrijk aandachtspunt is waar we graag met elkaar vorm aan geven. Hoe kun je daar dan vanuit de gemeentelijke praktijk mee aan de slag? Wat is de rol van de gemeente? Wat zijn je mogelijkheden dan? En met welke partners ga je dat doen? En dat is een vraag die jullie als kijkers ongetwijfeld ook bezighoudt of waar je al in de praktijk mee aan het stoeien bent. Ik ben heel nieuwsgierig naar jullie verwachtingen bij dit webinar. We hebben net in de poll al even gezien welke mensen al bezig zijn en welke niet. Maar dat betekent misschien ook iets voor de verwachting van jullie bij dit webinar. En ik wil jullie uitnodigen om in de chat, in steekwoorden, dat hoeft echt geen volle proza te zijn, maar dan hebben we met elkaar een beetje een beeld, om in de chat aan te geven, wat hoop je vanochtend te horen en op te pikken, zodat je morgen misschien weer beter verder kan. Dus pak het toetsenbord en typ iets in. Wat zijn de verwachtingen bij dit webinar voor jullie vanochtend? Nou, ik zie al een bevestiging. De rol van de gemeente, zegt Betty. Dat is een belangrijke. Daar komen we zeker op terug in het programma. Hoe je dementievriendelijkheid kan borgen in beleid. Ook mooi. Ik zie ook in de chat terug, ik kijk af en toe even weg hoor, want dan kan ik de chat goed volgen. Zijn we op de goede weg met zinvolle dagactiviteiten? Nou, daar gaan we zeker heel veel over horen. Mensen die dat organiseren, mensen die dat ook ervaren. Dus inspiratie voor zinvolle dagactiviteiten. Inhoudelijke kaders, nieuwe ideeën. Nou, als ik het zo zie, dan denk ik dat we met ons programma aan heel veel verwachtingen van jullie tegemoet kunnen komen. Dus dat smaakt in ieder geval naar de start van het inhoudelijke programma. Laten we daartoe toe overgaan. Ik ga daarover graag eerst in gesprek met Julie Meerveld. En Julie is de manager belangenbehartiging en regionale aanpak bij Alzheimer Nederland. Ook intensief betrokken bij de voorbereiding van dit webinar. Kom maar lekker naast me staan, Julie. Goedemorgen. Goedemorgen, Isabel. Het is zover. Fijn dat we dit webinar kunnen doen. Om gemeenten te inspireren. En daar zitten verwachtingen ook, zagen we net in de chat. Hartstikke mooi. Kun jij je in een paar zinnen aan de kijkers voorstellen, Julie? Ja, dat kan ik. Want je hebt al een beetje verteld. Maar ik werk bij Alzheimer Nederland. En ik ben daar verantwoordelijk voor het programma Samen Dementievriendelijk. Dat doet Alzheimer Nederland samen met VWS. Ik ben verantwoordelijk voor de belangenbehartiging. En dat is eigenlijk voor nu wel het belangrijkste, Isabel. Ik ben verantwoordelijk voor de regionale hulp. Regionale hulp bij Alzheimer Nederland wordt geboden door de 48 afdelingen. En die 48 afdelingen, daar werken zo'n 3700 vrijwilligers. Ja. En het zijn juist die vrijwilligers die met de gemeente contact zoeken. En ook, daar ben ik heel blij om, ook hebben.
Want onze vrijwilligers, die, soms lopen ze gewoon bij de wethouder naar binnen. Ja. Hebben contacten met de gemeenteraad, met beleidsambtenaren, maar ook met de dementienetwerken. Dus eigenlijk zijn die 48 afdelingen zijn voor de mensen die nu zitten te kijken, dat zijn de mensen die je zou moeten kennen. Mooi. Nou, dat klinkt als een hele, taskforce aan mensen die ons kunnen helpen bij de lokale aanpak en de praktijk. Ja. Kan je misschien ook nog iets zeggen over de visie van Alzheimer Nederland op dementievriendelijk of meedoen met dementie? Ja, dat wil ik graag doen. Maar dan geef ik liever eerst het woord aan Sylvie Ramsch, want zo doen we dat. Mooi. Eerst degene met dementie. Nou, graag. We gaan kijken. Ja. Hallo, ik ben Sylvie Ramsje en ik woon in Amsterdam-Zuid. Ik woon alleen. Ik heb dus Alzheimer sinds oktober 2016. Ik bedoel, ik kreeg die diagnose en toen heb ik alleen maar gehuild. En toen dacht ik alleen maar, daar heb ik ook om gehuild. Dus dat ik in al mijn huilbuien zei, maar dan herken ik mijn kinderen niet meer. Want dat was dus mijn schrikbeeld. En vanaf dat moment ben ik ook naar allerlei bijeenkomsten gegaan. Ik ben naar Alzheimer Trefpunt, café, noem het. Praten, het helpt. En ik doe veel vrijwilligerswerk voor Alzheimer Nederland. Het Odensehuis kom ik regelmatig. Als ik geen lotgenoten zou hebben, nou, dat zou ik. Ik geloof dat dat mijn redding is. Weet je, ik bedoel mijn familie ook hoor, maar ik praat niet zoveel met mijn familie als dat ik met lotgenoten praat. Want zij weten waar je het over hebt. Nou, en wat ik ook heel belangrijk vind, ik reis nog alleen. Ik reis nog alleen met de trein. Ik fiets nog door heel Amsterdam. Ik weet alles nog te vinden in Amsterdam. Ik woon hier al zo lang en ik ben hier zo gewend, natuurlijk. Dus ik hoop echt dat ik hier nog lang mag blijven wonen. Nou, wat fijn om zo'n boodschap van Sylvie zelf ook te horen, Judy. Ja. We kennen dat van restaurant Misverstand. Nee. Kan je daar wat over vertellen? En is dat een programma waar meer mensen iets aan zouden kunnen hebben? Ja, precies. Want dat past ontzettend goed bij de visie van Alzheimer Nederland. Klopt. Sylvie is te zien in restaurant Misverstand. Dit tweede seizoen. En wat daar gebeurt eigenlijk is dat samen met Ron Blauw, de kok, mensen met dementie koken en koken voor anderen. Ja. En Sylvie doet eraan mee. En dat is wat we precies ook heel belangrijk vinden, dat je die dingen doet met mensen met dementie waar ze blij van worden, waarvan hun dag de moeite waard is. Ja. En zo'n restaurant Misverstand, dat is na een paar weken voorbij. Dus we zaten bij Alzheimer Nederland wel te denken, ja, hoe kunnen we daar nou mee doorgaan? Want je wil niet dat het dan ook weer ophoudt. Dus waar we nu mee bezig zijn, vind ik wel leuk om te vertellen, is het starten van kookclubs, samen met Resto van Harte. En in die kookclubs, we gaan klein beginnen, langzaam opschalen, gaan we koken met mensen met dementie en een vriend naast de partner. Samen koken en dan samen eten. Gezellig. Ja, wat mooi. Want vanaf de resto heeft al een heel netwerk door het land. Dus zo probeer je op die manier het idee van restaurant Misverstand ook wat meer fundament te geven. Ja, precies. De samenwerking waar zij verstand hebben voor koken en waar wij verstand hebben voor dementie. En dan samen doen we het voor en met mensen met dementie. Ja, mooi. Ja. En dat past heel erg bij die visie. Want daar vroeg je eerst naar. Ja. En dat heeft Leonard Geluk net ook al gezegd. Maar ik wil toch nog een keer benadrukken. Want wat Sylvie net, Sylvie is een bijzondere vrouw. Mm-hmm. Maar wat ze laat zien is dat ze heel actief is. Zowel sociaal als fysiek. En dat komt omdat ze naar het Odentehuis gaat, waar ze blij van wordt, waar haar dag de moeite waard van wordt. En Alzheimer Nederland, in de visie van Alzheimer Nederland, is het heel erg belangrijk dat mensen met dementie iets kunnen doen wat hun dag de moeite waard maakt. Ja. En dan heb je eigenlijk
iets anders voor nodig dan wat we jarenlang hebben gedaan en wat Oudensehuizen en ontmoetingscentra doen. Namelijk dat je met de mensen activiteiten verzint die ze zelf de moeite waard vinden. Ja. Dus niet zegt van ik maak een programma, kom maar naar mij toe en dan gaan we aan de slag. Nee, dat je het samen met de mensen met energie verzint en doet. Dus dat vinden wij heel belangrijk. Ja, en dat is ook wat mensen zelf leuk vinden. Ja. Maar, en dat is het derde punt wat ik wil noemen. Dat is niet alleen voor die mensen zelf belangrijk, maar is voor ons eigenlijk voor heel Nederland belangrijk. Mm. Want onderzoek heeft aangetoond dat als je mensen vanaf het begin af aan helpt om sociaal en fysiek actief te blijven, dat eigenlijk daarmee je langer kunt meedoen, maar ook langer zonder extra zorg. En gemiddeld leven mensen 8 jaar met de ziekte. Ja. En we zijn gewend, ik praat maar even door, hè. Ja, ja. En, ik grijp in, hoor. Zo 8 jaar met de ziekte en dat laatste stukje, die laatste 1,5 jaar, daar gaan mensen naar verkeerd. Ja. En wat je ziet is dat mensen langzaam achteruit gaan. Want ja, dementie kunnen we niet genezen. En dat ze langzaam meer afhankelijk zijn van zorg. Ja. En mensen die sociaal en fysiek actief zijn, dat vertraagt het moment, dat stelt het moment uit dat je meer zorg nodig hebt. Mm-hmm. Dus wat je doet, je vergroot het aantal zorgarme jaren. Mm-hmm. En dat heeft Rosemarie Dreus, hoogleraar aan de VU, heeft dat al jaren geleden aangetoond. En dat is dus super belangrijk, want voor de mensen met dementie is dat fijn. Maar ook voor Nederland is het goed dat we iets hebben waardoor we het aantal zorgarme jaren kunnen laten toenemen. Ja. Ja, en we hebben geen pil, we hebben geen operatie voor mensen met dementie. Maar we hebben wel Oudensehuizen en ontmoetingscentra voor mensen met dementie. Om die aantallen zorgarme jaren te vergroten. Ja, dus en daarmee onderschrijf je echt het belang eigenlijk van die zinvolle dagactiviteiten. Ja, voor de mensen, maar ook wetenschappelijk onderbouwd. Ja. En dus ook voor heel Nederland. Ja. Ik zie de passie, hè? Dat is niet voor niks, hè? Want je bent voor Alzheimer Nederland en heel erg begaan met deze groep en de aanpak. Ik kan me voorstellen dat je soms ook wel ergens van wakker ligt. Ja, op dit moment klopt dat wel. Want ik zie natuurlijk ook dat na corona gemeenten het tekorten hebben. En dat ook bezuinigingsplannen gemaakt worden. Ja. En dan ben ik dus bezorgd over bezuinigingen op deze activiteiten, deze interventies, waarvan we eigenlijk weten, ze zijn bewezen effectief. Het is goed voor Nederland, goed voor de mensen met dementie. Ja. Dus gemeente, ik zou willen oproepen, gemeente, bezuinig alsjeblieft niet hierop. Want we hebben eigenlijk meer van dit soort plekken nodig waar mensen naartoe kunnen gaan om elkaar te ontmoeten. Oudensehuizen en ontmoetingscentra. Ja, ja. Ja. Nou ja, een heel mooi bruggetje denk ik naar het vervolg van ons programma. Hè? Want we willen juist ook inspiratie meegeven aan jullie als kijkers. Wat zijn dan die zinvolle dagactiviteiten en hoe kan je dat dan het beste vormgeven? Ja. Mag ik jou hartelijk bedanken voor jouw vlammende start. Ja. En dan roep ik nu naar voren de volgende gasten. En dat zijn Karin Meijer. Karin is coördinator van het Oudensehuis Ambulante in Utrecht. En Karin is samen met Lucie Koning. En Lucie is bezoekster van het Ambulante Huis. Fijn dat jullie in de studio zijn en ons mee willen nemen in jullie ervaringen. Karin, mag ik bij jou beginnen? Zou jij je eens kort willen voorstellen aan de kijkers? Ja, dat wil ik. Mijn naam is Karin Meijer en sinds ruim vier jaar coördinator in het inloophuis Ambulante Oudensehuis in Utrecht. Ik heb een achtergrond als pleegkundige en sociaal werker. En mijn hart gaat altijd wel sneller kloppen van de welzijnstak. En dan ook wel specifiek mensen die te maken krijgen met een beginnende diagnose. In dit geval dementie. En wat mij zo aanspreekt is dat vaak de lastigste plek is om te staan. Je wordt overvallen door iets wat je leven op de kop zet. En vragen als weet je, wat moet ik nou? Wat staat me te wachten? Daar stap ik graag in. Ja. Daar reis ik een stukje mee. Nou, mooi. Ja. Je hebt Lucie meegenomen? Ja, dat klopt. Lucie, wil jij wat vertellen? Ja, ik heb het opgeschreven. Anders dan wordt het wel heel lastig om allemaal... Dat snap ik. Ja. Ik zal me even voorstellen.
Ik zal me kort voorstellen. Ik ben Lucie Konings. Ik ben bijna 60 jaar en ben jong dementerend. Sinds ongeveer 2 jaar heb ik Lewy body dementie. Hierdoor is mijn leven 180 graden gedraaid. Van een werkende zelfstandige vrouw veranderde ik in iemand die niet weet waar ze aan toe is, met een zeer onzekere toekomst. Dat voelt vaak alleen en eenzaam. We hebben nog een vraag voorbereid. En dan wil ik je vragen, Lucie, of je kan vertellen wat het Ardensenhuis voor jou betekent. Voor mij betekent het Ardensenhuis vooral veel gezelligheid en aangenaam gezelschap. En het is altijd fijn om te weten dat er iemand is, iemand in de buurt waar ik gewoon altijd terecht kan. Bijna, niet altijd, maar bijna vaak terecht kan voor een iets gezelligs, gezellig gesprek. Wat dan ook. En het is altijd een fijn idee dat je weet dat je verwacht wordt. Goed te horen. Wil je het stukje van Jenneke erbij? Ja, ik denk dat het wel mooi is, Lucie, dat je vertelt, even los van de activiteiten die je bij ons doet. Hè, want je bent ook altijd actief en sociaal bezig. Klopt. Maar is er misschien nog wel iets bijzonders gebeurd in de tijd bij Ardensen? Waardoor het zo fijn bijzonder, is voor jou. Ja. Nou, bij Ardensen heb ik mijn vriendin Jenneke ontmoet. Karin zag in ons een goed team en bracht ons samen. Want met z'n tweeën voel je je gesteund en sterker. We hebben dezelfde achtergrond en dezelfde leeftijd. We hebben allebei een zoon, ook van dezelfde leeftijd. We zijn beide niet getrouwd. We hebben geen toekomstdromen. Wel kunnen we onze angst delen. Mooi. Nou, wat fijn. Ja. Ja. Dat je Jenneke hebt ontmoet. Mooi hoe die verbinding wordt gemaakt. Ja, ik kan me voorstellen dat dat bijzonder is. Het warm bad is voor je. Ja. Nou, fijn. Dank dat je dit wilt delen met ons. Karin, prachtig verhaal. Jij speelt er een belangrijke rol in. Ik kan me voorstellen, Ardensenhuis, dat je daarin met verschillende partners samenwerkt. Kun je daar iets over vertellen? Ja. We zoeken veel samenwerking met in de eerste plaats onze verwijzers. En dat zijn huisartsen, specialisten, maar ook case managers, vuurteam. Zij ontmoeten namelijk onze doelgroep als eerst. Doorgaans komen mensen die een diagnose krijgen niet zomaar binnen en bieden zichzelf aan. Dus dat is een belangrijk netwerk. En het vertrouwen wat je met elkaar opbouwt maakt dat mensen je weten te vinden. En hoe logisch dat ook klinkt. Het is echt nog niet vanzelfsprekend dat er een diagnose gesteld wordt en dat iemand zegt van, goh, ga eens kijken bij een Ardensenhuis. Mm-hmm. Daar zijn we veel over in gesprek. Julie vertelde het net ook al, dat zit er mijns inziens ook een beetje in het feit dat het niet meetbaar is. Het feit dat Lucie een aantal dagen per week naar ons komt, is heel fijn, maar is slechts een getal op de verantwoording. Ja. En de invloed daarvan, de vriendschap die zij opbouwt met Jenneke, is daarin niet zichtbaar. Ja. Dus die samenwerking breiden we in die zin uit dat we contact hebben met partners. En in dit geval een dagbestedingsorganisatie, de King Arthur Groep. Om te kijken van, goh, hoe kan je nou de ziekte als proces, hè, die gaat door. Dat vertelden jullie ook al, dat voorkomen we niet. Maar je zit niet vandaag op morgen van fase 1 in fase 2. Ons zorgsysteem is wel zo ingericht. Hè? Onaardig gezegd is dat de hokjescultuur. Ja. Dus er komt een moment, hè, dat het wat minder goed gaat met Lucie en dat ze wat meer nodig heeft. En dan zou je kunnen zeggen, je bent toe aan een dagbesteding. Dat is ook gebeurd, hè, Lucie. Dat er een gesprek met jou plaatsvond. Het zou goed zijn om je te verdiepen. En wat daar gebeurde is dat met name de vriendschap die ontstond voor Lucie leidend was om ook een beetje met de hakken in het zand te gaan. Zo van, ja, dat wil ik niet, dat hoor ik niet. Dus wat kan er wel? Nou, die samenwerking bestaat dan uit het in gesprek zijn met de twee individuen. Maar ook met het netwerk daaromheen. Om te kijken, het kan prima samen. Ja. En dat is niet vanzelfsprekend. Maar wel gelukt. Waardoor Lucie uiteindelijk samen met Jenneke een dag bij ons komt. En een dag op de dagbesteding is. Ja. En zo proberen we die... een beetje te ontschotten.
Wat mooi. En dus, ja. Maar er zit inderdaad ook best wel veel moeite en energie achter om helemaal op maat te kijken. Ja. Hoe je in zo'n proces van een ziekte, die zich inderdaad niet laat vangen in diagnoses en hokjes, zoals je mooi aangeeft. Ja. Maar je in zo'n proces die samenwerking vormgeeft. Ja. Ja. Een mooi voorbeeld. Ja. Dat, welke rol speelt de gemeente? Hebben jullie ook samenwerking met de gemeente hierin? Ik heb begrepen dat de beleidsambtenaar Jordan mogelijk ook meekijkt. Ja, klopt. Hoe ervaar jij de samenwerking met de gemeente? Toevallig hebben we gisteren nog een fijn gesprek gehad. Ja, warm. Ik kan niet anders zeggen. Al 5 jaar lang worden we financieel gesteund. Dus ik kan wel zeggen dat er sprake is van een subsidierelatie die vertrouwen geeft. De keerzijde is wel, waar we het gisteren ook over hadden, we zijn altijd afhankelijk. Het voelt spannend. Ja. Is er voldoende geld? Waar liggen de pijlers van de gemeente? Dat. En daarnaast is natuurlijk ook de discussie, we worden nu gelukkig gefinancierd in de basisorganisatie. Maar daar begint het pas. Daarvoor kom ik elke dag naar Utrecht en that's it. Dus alles wat daarnaast uitgedokterd wordt. En dan komen we ook weer bij de activiteiten die door deelnemers zelf gearrangeerd worden. Die kosten geld. En daarvoor zijn we afhankelijk van fondsen en subsidies. En het zou heel fijn zijn dat in de toekomst dat gewoon onder één vlag hangt. Ja. Ja. Dat je niet meer noodzakelijk allerlei verschillende geldstromen bij elkaar moet maken. Ja, het gaat ook weer ten koste van de tijd. Ja, zeker. Ja. Maar mooi om te horen dat er in ieder geval een langjarige betrouwbare relatie met de gemeente is. Want dat, ik kan me voorstellen dat dat in ieder geval een hele belangrijke basis is. Absoluut. Om je werk inderdaad met vertrouwen voor te kunnen zetten. Ja. En de goede dingen te kunnen doen, zoals het voorbeeld van Lucie en Jenneke. Ja, absoluut. Ik kan niet helemaal twee dingen tegelijk goed in de chat bijhouden, zeg maar, of er vragen zijn. Maar ik kan me voorstellen rondom dit voorbeeld en het Odensehuis, dat er ook vragen zijn die wat meer op het vlak van Jordan liggen. Dus Jordan, voel je in ieder geval uitgenodigd om in de chat ook vragen daarover te beantwoorden. Denk ik dat mij nog een belangrijke vraag rest aan jullie. Want het webinar is georganiseerd voor gemeenten. Dit is een mooi voorbeeld uit Utrecht. Wat is je hartekreet? Als je nog een gouden tip mee zou mogen geven aan onze kijkers, wat zouden ze morgen in hun gemeente als eerste moeten doen? Nou ja, we hebben altijd geld nodig. Het is wel wat iedereen noemt als eerste, maar wij ook. Ja. Ik heb al, ik ga er verder niet zo over, maar wel af en toe leuke ideeën. En die deed ik dan met mensen, vooral met Karin natuurlijk. Ja. En voor mij is dan zou het iets leuks zijn, niet in de binnenstad, maar dat we vervoer zouden hebben. Ja. Bijvoorbeeld een busje. Ja. En dat we dan met een kleine groep af en toe de natuur in kunnen gaan in de buurt van Utrecht. Wat mooi. Ja, en dan zijn we er ook allemaal uit. Leuk. En ik begreep dat het ook heel gezond is voor mensen met dementie om buiten veel te wandelen. Voor iedereen hoor, die dementie. Ja. En Jenneke, jij wil dat wel gaan organiseren. En Karin natuurlijk. Karin hebben we nodig voor alle informatie en ervaring die ze al heeft ermee. Maar mooi, want jij hebt het idee. En Karin helpt om het uit te voeren. Zo zie je hoe belangrijk de interactie is. Klopt. Ja. Ja, en Lucie, eigenlijk doen we het al supergoed in Utrecht. Hè? En alle mensen wat nu kijken, daarvan heeft een deel nog geen Odensehuis. Ja. En ik zou dan willen zeggen, ook gerefereerd weer aan de strategie waarin het genoemd wordt. Het zou heel fijn zijn dat binnen een aantal jaren elke gemeente en ook vooral haar deelnemers of inwoners met dementie toegang kan geven tot de inloophuis. Ja. Wellicht is het nu voor iedereen de geschikte plek. Maar ja, het één zou wel mooi zijn, meerdere zou nog beter zijn. Ja. Ja. Want voor mij zou het echt verschrikkelijk zijn als er geen zo'n plaats is voor mij in Utrecht. Waar je gewoon naartoe kan en die dierlijkjes ontmoet. En fijn dat elkaar activiteiten kan doen. Ideeën kan wisselen. Ja, klopt. Ja. Dat je sowieso dan af en toe eens iemand spreekt. Ja, nou, ontzettend belangrijk. Ja. Dus dat fijn om dat van jou ook gewoon nog eventjes te horen hier. En jouw hartekreet is zorg dat overal inloop mogelijk is. Ja. Waar mensen zoals Lucie en Jenneke terecht kunnen. En aangemoedigd worden om inderdaad met mooie ideeën te komen. Wat er nog meer allemaal zou kunnen. Zeker. Ja.
Nou, een hele mooie... Ik zou er nog graag aan toevoegen. Alzheimer Nederland voorziet natuurlijk in een hoop informatie. Maar wij hebben een landelijk platform. Audentse Huizen, het LPO. En ook zij kunnen je in elk geval helpen een Audentse Huis op te zetten. En je kan zien of er al een Audentse Huis in de omgeving is. Mooi. Ja. Tot slot nog even een vraag. Die komt vanuit de chat. Is het Audentse Huis alleen maar geschikt voor mensen met beginnende dementie? Want je vertelde net iets over die samenwerkingen. Ja. Vertel eens. Primair richten we op die groep. Maar we kunnen natuurlijk ook zeggen dat het proces niet stilstaat. Ja. En hoe snel dat gaat, dat is niet in tijd te gieten. Hè. Er zijn bijna 50 verschillende vormen. We hebben een aantal kaders en die ligt bij lichamelijke verzorging. Dat kunnen we niet bieden. Dat zegt ook iets van de fase van dementie als mensen dat niet meer kunnen. Mm-hmm. Dus dat is echt wel een eikpunt. Ja. En veiligheid in de breedste zin van het woord. En dat kan hem zitten in, kan iemand nog veilig zelfstandig naar ons toe komen? Al dan niet met ondersteuning. Wil iemand vrijwillig bij ons zijn? En is de veiligheid van de groep oké? Ja. En nou ja, dat zijn altijd de punten waar we over in gesprek zijn. Ja, dus dat zijn de eikpunten een beetje. Ja. Waarbinnen je bekijkt wat je kan bieden vanuit het Audentshuis. Ja. En juist als het wel spannend wordt, zoek je een samenwerking met andere partners. Ja, precies. Ja. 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 Oké, nou hopelijk is die vraag uit de chat voldoende beantwoord. Even kijken. Ja, dat maatwerk. Daar zijn mensen onder de kijkers ook geïnteresseerd in. Die combi, zeg maar, met die King Arthur groep. En dat maatwerk. Kan je iets zeggen over hoe je dat voor elkaar hebt gekregen? Ja, dat begint met luisteren naar wat in dit geval de bezoeker vraagt en nodig heeft. En soms kan je focussen op het proces en de ziekte. En terecht zeggen dat iemand in een andere fase komt. Maar ook luisteren naar wat is er nodig om iemand mee te bewegen. En dat inzicht te verschaffen dat het ook een prima plek is. Vaak is het onwetendheid en een beetje angst. Oh, wat staat me te wachten? Dus dat, nou, in dit geval was het lijntje kort. Want ik ken de coördinator van het ontmoetingscentrum. Dus we zijn met elkaar in gesprek geweest. Van wat is er nodig? En laten we even op de rem. Mm-hmm. En dan dus koppel ik steeds terug in dit geval met Lucie. Ook met Jenneke, case managers, familie. Is dit waar we, kijken we naar hetzelfde en wat is daar nodig? Ja. En ook dagen afgestemd zelfs op activiteiten die op beide locaties plaatsvonden. Waar worden de dames nou blij van? En kunnen we dat organiseren? Mm-hmm. Dus ja, overleg. Ja. Continu. Ja. Ja, en om tot dat maatwerk te komen is het belangrijk dat je Lucie goed kent en weet wat ze nodig heeft. Ja. En Lucie geeft zelf aan wat ze wil. Ja. En dat je de rust neemt om samen met andere partners te kijken wat is hier nu nodig zonder overhaaste beslissingen te nemen. Ja. En vanuit die behoefte te kijken wat kunnen we dan bieden. En een belangrijke factor is daarin ook wel als ik bijvoorbeeld kijk naar een case manager die een prominente rol speelt. Wel gebonden is aan tijd en geld. Misschien niet eens komt tot dit soort gesprekken, omdat er domweg te weinig tijd is mm-hmm. om de inhoud in te duiken, maar ook een relatie op te bouwen. Ja. Als ik Lucie 2 dagen per week zie, of je ziet iemand 1 keer in de 6 weken, is dat een belangrijk verschil. Zeker, ja. En ook dat is een hele mooie ontwikkeling, vind ik, zeker in Utrecht. Zonder op elkaar stoel te gaan zitten, wel te kijken, in dienst van de deelnemer in dit geval, wie pakt welke taak op. Ja. Ja. Ja, nou fijn om daar net eventjes wat meer toelichting op te krijgen naar aanleiding van de kijkersvraag. Ik zie ook dat Jordan vragen krijgt in de chat, hè? Onder andere of de dagondersteuning echt een algemene voorziening is uit de WMO of niet. Want ik zie dat Jordan inderdaad in de chat antwoorden geeft. Mochten niet alle vragen richting Jordan beantwoord worden, dan zorgen we dat na afloop van het webinar naar jullie toe komt. En ik hoop, Jordan, eigenlijk hoop ik dat je heel veel vragen krijgt. Want het is een prachtig voorbeeld wat we gezien hebben. En heel mooi om ook te horen zeg maar, hoe die samenwerking met gemeente Utrecht vorm krijgt. En hoe belangrijk dat fundament is zeg maar, om op verder te bouwen.
Nou ja, jullie hartekreet hebben we ook gehoord. Oh, fijn. Ja, en ik... Doe er wat mee? Ja, ja, ik kijk even de camera, Lucie. Ja. En dan zeg dat ook een keer. Ik vind het ontzettend fijn dat jij je verhaal met ons wilde delen vandaag. Ja, graag gedaan. Gedaan. En Karen, jij ook dank voor de toelichting op dit mooie Odense huis. Heel veel succes verder met al het mooie werk en maatwerk wat je nog gaat maken in Utrecht. Op dit moment veel dank. Dankjewel. Ja, ja. Dankjewel. Mooi. Nou, we wilden veel inspiratie, zagen we aan het begin van dit webinar. Dus ik schakel meteen door naar de volgende gast. En dat is Mariska Almodi-Medjo. Kom lekker naast me staan. Hi Mariska, goedemorgen. Goedemorgen. Je bent senior activiteitenbegeleider bij het Ontmoetingscentrum in De Pijp, Amsterdam. Mm-hmm. Wil jij je aan de kijkers eens voorstellen en ons uitleggen wat jouw rol precies is? Nou, ik ben Mariska Almodi-Medjo, ik ben senior activiteitenbegeleider. Mijn achtergrond is, eigenlijk ben ik modeontwerper, styliste, totaal iets anders. Jaren geleden ben ik in contact gekomen met mensen met dementie in een verpleeghuis. En toen had ik echt van, hoe kan je mensen met dementie activeren? Dat ze erbij horen. En dat vond ik heel belangrijk. En als styliste ben je ook bezig om alles te verzamelen wat het beste past bij het profiel. Dus eigenlijk is het een beetje hetzelfde, alleen is het voor mensen. En ik vond het wel echt belangrijk dat mensen met dementie een plekje krijgen in de samenleving. En zo ben ik eigenlijk gekomen bij het ontmoetingscentrum. Wat ik doe als senior activiteitenbegeleider, dan ben ik eigenlijk ook op de groep. Ik bewaak het programma samen met mijn collega senior activiteitenbegeleider. Ik ben veel aan het netwerken, verbindingen aan het zoeken. En ik ben ook veel bezig met innoverende projecten. Dus echt om mensen met dementie een plekje te geven in de samenleving. Daar ben ik erg voornamelijk mee bezig. Ja, dat klinkt mooi. Ook de invalshoek vanuit het stylisme en de mode. Je bent bezig met innoverende projecten. Mm-hmm. Waar ontstaan die ideeën, zeg maar, voor innovatie? Nou, die ideeën ontstaan eigenlijk dat je ook een deel op de groep staat. Dat je contact met de mensen hebt. En ook dat je de trends heel goed ziet. Want, kijk, er zijn een aantal mensen gaan naar de dagbesteding. Maar er zijn ook heel veel mensen die niet naar de dagbesteding gaan. En ook mensen die eigenlijk dat niet willen. Omdat ze toch een bepaald beeld hebben van een dagbesteding. En voor die mensen hebben we bedacht van, goh... Het is eigenlijk ook fijn voor mensen om buiten de dagbesteding een plekje te creëren. Mm-hmm. En dat hebben we eigenlijk gedaan in een café. In een café is heel laagdrempelig. Mensen van buitenaf die komen daar en die moeten ons ook. En die zijn heel nieuwsgierig. En die vragen dan van, nou god, wie zijn jullie? En dan zeggen wij van, goh, wij zijn een clubje mensen met dementie. En dan zien, oeps, kijken. Maar dan zijn ze toch nieuwsgierig. Want mensen met dementie vinden heel fijn... Dat ze erbij horen. Ja. En dat mensen weten wat het is. En ook het personeel, die zien de mensen. En daardoor krijg je ook een dementievriendelijke omgeving. Want mensen zijn eigenlijk nieuwsgierig. En die vragen aan ons van, goh, hoe moeten we ermee omgaan? Mm-hmm. En dat is gewoon heel belangrijk. Ja. En dat, want je zegt een café, dan denk ik meteen, hoe gaat dat in zijn werk? Hè? Kopen jullie een café dat te koop staat? Of hoe is dat voor omgegeven? Nee, het café staat midden in de samenleving. En het is ook een bibliotheek, het is alvast een theater. Dus het is echt een mix. Ja. Dat is echt een mix en dat is heel belangrijk. En ontmoetingen vinden plaats. Ja. Dus ze zitten niet achter het geranium, maar echt midden in de samenleving. Ja, mooi. Ja. Mooi hoe je dat uitlegt. Wat is de visie en de kernboodschap van jullie ontmoetingscentrum? Je hebt al, denk ik, een beetje over verteld. Ja, zoals Juliette ook heeft verteld over het ontmoetingscentrum, is door hoogleraar Roosmarie Dreus en Joke Bos opgezet. En toen werd het echt van de medische kant gezien, maar wij kijken eigenlijk van de welzijnkant. En het ontmoetingscentrum is eigenlijk gebaseerd op een gecombineerde aanpak. Dus mensen met dementie en de mantelzorgers. Worden allebei ondersteund. Hè? En wij kijken hoe mensen met dementie en de mantelzorgers omgaan met de gevolgen van de ziekte. Daar kijken we naar. Ja. En aan de ene kant denken van, goh, we weten dat ze ziek zijn, maar die zetten we eigenlijk even aan de kant. Ja.
Want het gaat eigenlijk om jou. Ja. Wie ben jij? Ja. Daar ja. gaat het om. Ja. Eerst die ontmoeting. Dat is het ja. belangrijkste. En als je die contact maakt, dan kan je heel veel. Maar wat wij eigenlijk zeggen, ze moeten jou leuk vinden. Ja. En daar doen we ons echt ons best voor. Ja, mooi. Ja. Ik zag in de chat ook al iemand die de verwijzing maakte naar de benadering, de sociale benadering van Anne Meijer T. Nou, jouw verhaal sluit er denk ik heel goed, goed op aan. Ja. Ja, ja. Mooi. We hebben net bij het Odensehuis het gesprekje met Lucie ook gehad. Mm-hmm. Kan jij het werk in jullie ontmoetingscentrum ook beeldend maken voor de kijkers aan de hand van een deelnemer? We krijgen de laatste tijd ook vragen ook van onze collega Welzijn op Recept en ook Buurtwerk. En laatst was het Welzijn op Recept en dat was een meneer, een kunstenaar. En die eigenlijk wel een vrijwilliger wou die met hem gaat wandelen. En die ook van kunst doet. Dus zij vroeg aan ons van, goh, willen jullie daar komen kijken? En ik ben daar naartoe geweest. En, maar ja, eigenlijk gaat het om de contact. Ik ga helemaal niet hebben over de dagbesteding. Ik ga kijken eerst van, goh, wie ben jij? Ja. En eerst het gesprek voeren van, wat heeft die man nodig? Hè? Heeft hij eigenlijk wel een vrijwilliger nodig die met hem gaat wandelen. Ja. Maar dat was eigenlijk veel meer. Want deze man zat in isolement. En zijn huis was helemaal niet verzorgd. Dus wat we gaan doen, kijken naar wie er in huis kan komen. Dat hij op een latere tijdstip naar het dagbesteding kan komen. Ja. Maar dat is veel later. Want eerst is het een paar keer huis bezoeken, met hem in gesprek gaan. En dan is hij eigenlijk wel nieuwsgierig. Wat kom jij eigenlijk hier doen? Ja, ja. En ik zeg van, oh, toevallig hebben wij een club. Een club met mensen met dementie. En oh, ben ik dan dement? Ik zeg, nou, ik heb het gehoord, maar oh ja, zegt hij dan. Ja. En dan. Maar dan kijk ik eigenlijk van hoe hij erop reageert. Ja. Als iemand daar graag wil, dan ga ik erop in. En als iemand dat niet wil, dan doe ik er even weg. Ja. Dat doen we eigenlijk. Hè? En door de vele zeg maar, huisbezoeken en wandelingen is hij eigenlijk nieuwsgierig. En dan bel ik hem op en dan zeg ik van, goh, ik ben Mariska. Mariska? Ik zeg, Mariska! Je weet wel, Mariska met die rode lippen. Oh, Mariska! En dan heeft hij van, oh. Ja, ik zeg, oh ja. En ze van, oh, de club. En dan maak je de contact. Ja. Dus wat we eigenlijk doen is, eerst die contact. Als die contact er is, als die verbinding er is, dan kan je de persoon goed plaatsen. Is die persoon, wil die persoon naar de dagbesteding komen? Misschien wil hij wel naar een café of naar een biljartclub of naar een museum. Ja. Dus wat we eigenlijk doen is maatwerk leveren. Ja. Dat is eigenlijk wat we doen. Ja, en ik hoor je zeggen dat die verbinding maken, hè? Ja. Echte ontmoeting. Ja. Dat dat eigenlijk zeg maar, de sleutel is voor succes. Ja. Juist ook om mensen te vinden die nog niet in ontmoetingscentra of dagbestedingsactiviteiten zitten. Ja. Omdat ze daar een drempel in ervaren. Ja. Of daar misschien in hun hoofd nog niet aan toe zijn. Ja. Terwijl het wel heel zinvol voor ze kan zijn om daar naartoe te komen. Ja. En hoe komen jullie die mensen die dan nog niet in die ontmoetingscentra zitten, hoe komen jullie die op het spoor? Via case managers, via praktijkondersteuners, huisartsen, via Welzijn op Recept. Buurtwerkers, die dan ook bij ons werken. Ja. En ook soms komt er ook iemand binnenlopen. En was een meneer. Ik zei van, goh, ik heb dementie. Maar eigenlijk zoek ik hulp voor mijn vrouw. En dat was zo bijzonder. Ja. En we hadden echt van, oh, dit is wel heel bijzonder. En hij zei ook van, goh, ik kan wel eigenlijk bij jullie komen werken. En nu werkt hij als iemand vrijwilliger in de keuken. Wat mooi. Hij maakt broodjes. Ja. En hij heeft niet zo van, goh, ik hoor erbij, maar ik zorg voor hem. En mijn vrouw, die wordt ondersteund door jullie. Ja. Dat is echt een combinatie. Ja, dus hij geeft er voor zichzelf een betekenis aan. Ja. En tegelijkertijd geeft hij eigenlijk heel mooi lokaal. Ja. Zo'n ontmoetingscentrum mee voor hem. Dan is het maar om de broodjes te smeren. Ja. Ja, dat is wel heel belangrijk, want mensen willen zich nuttig voelen. Ja. Kijk, en soms verleiden we mensen ook van, goh, wat zou je voor ons kunnen doen? Zo heb ik dat ook bij de manier gehad die kunstenaar is. Van, ja. Er lopen heel veel leerlingen langs die eigenlijk wel misschien ooit zo'n creatief beroep kunnen doen. Misschien kan je ons bij helpen.
Ja. Dus want iedereen wil zich nuttig voelen. Op mensen met dementie. En daar ga je echt naar op zoek, hè? Ja. En dat betekent, hè, als je daar ook maatwerk in wil leveren, dan worden we net vanuit ook al een beetje over. Dan kon je uitstapjes maken, hè, creativiteit, café. Dan werk je eigenlijk met heel veel partners samen ook. Kan je ons een beeld geven met hoe dat palet aan partners er voor jullie uitziet? Ik kan aan de hand van het voorbeeld van de Week van Dementie. Daar hadden wij een programma opgesteld. En Buurt in Beweging is een activiteit waar de buurtwerkers is opgesteld. Mm-hmm. En het is voornamelijk belangrijk voor de buurt. Voor de actieve buurtbewoners, maar ook voor de kwetsbare buurtbewoners. Ja. En ons ontmoetingscentrum doen er aan mee. Dus ik heb hen gevraagd, hè, ook om mee te doen. In de buurt, bij ons op het plein. Maar ook alle buren uitgenodigd. Ook Rosse Stadsdorp uitgenodigd. En we hebben ook de Stadsdorp, dus een buurtvereniging, mm-hmm. in de pijp. En ook Markant, dat is een mondenzorgorganisatie, die heeft ook meegedaan. Die deed mee met de VR-brillen. En ook een buurtbewoner. En die buurtbewoner die geeft rondleiding. Maar omdat wij op de plein staan, en ook de naam drinken, dan zie je echt mensen naar buiten komen. En die vragen zich af van wie we zijn. En op een gegeven moment komt ook de buurtpolitie en alle kanten. Ja, en dat is eigenlijk wat heel belangrijk is, dat we zichtbaar zijn. Ja. En kijk, we werken ook met Heen en Weer. Dat is een Kanta-auto die van A naar B rijdt. Ja. En die hebben ook mensen met dementie vervoerd naar onze club. Maar wij hebben ook hen een cursus gegeven. Dus het is eigenlijk win-win, hè? Ja. En een cursus om hen weer inzicht te geven in omgaan met mensen met dementie. Ja, dat is mooi. Ja, zeker. Leuk hoe je beschrijft dat je eigenlijk door op een plein te gaan staan, hè, tot en met buurtpolitie, en zo, dat allerlei gesprekken ontstaan en interesse ontstaat. Ja. En misschien ook wel kiemetjes voor verdere samenwerking worden gelegd. Ja, ja. Het is laagdrempelig. En mensen komen er gemakkelijk naartoe. Er kwam laatst ook een Marokkaanse man die kwam bij hem zitten en die vroeg zich af wie we waren. En toen hebben we ook gezegd van wij zijn de club van vergeetachtigen. Ja. En toen zei ik zo, goh, bent u ook vergeetachtig? En hij zei ja. En zo krijg je ontmoeting. Ja, precies. En mooi deze samenwerking. Ik maakte bewust even een uitstapje naar de gemeente. Ja. Volgens mij ook hier in de kijkersgroep weer aanwezig Raymond als beleidsambtenaar van de gemeente Amsterdam. Dus als er vragen zijn die meer op de gemeente gericht zijn, kijkers, dan stel ze in de chat gerust. Dan kan Raymond ze mee beantwoorden. Ik zou jou willen vragen, hoe is de samenwerking met de gemeente Amsterdam voor jou? Mijn leidinggevende, Joke Bos, die heeft voornamelijk de contacten met de gemeente. En dat doet ze goed, want zij zoekt eigenlijk altijd de contact op. Mm-hmm. Wat zij doet, zij benoemt de trends. Ja. Zij houdt die contacten echt warm, zodat de gemeente weet wat wij doen. En dat benoemt ze. Ja, dus ook daar is zeg maar de ontmoeting en het continu weer gesprek blijven over wat is nodig, wat zien we gebeuren. Heel belangrijk in. Ja. En hoe zou je de samenwerking dan omschrijven? Is die waardevol? Die is heel waardevol. Het is heel waardevol, want wat wij ook zagen een aantal jaar geleden, dat mensen eigenlijk niet meer bekwamen eigenlijk met de dagbesteding. Dus een andere groep, een andere interesse. Mm-hmm. Ook hoog opgeleide komen er ons. Dat is een hele andere benadering. Ja. Dat wordt ook allemaal benoemd. Ja. En van hoe ga je ermee om? Ja. En mensen die geen indicatie hebben, dat ze dat toch bij ons kunnen komen. Of bij ons kunnen kijken. Niet gelijk de indicatie. Maar eerst hen op gemak stellen. Ja, ja, die ruimte inderdaad, wat je er straks al zei. Dat investeren in die eerste gesprekken. Om iemand te leren kennen. Te kijken wat is nodig. Ja. Dat je daar ook uit de gemeente in de samenwerking. En de afspraken die je maakt. Gewoon ruimte voor hebt. Ja. Ja. Ja, en dat kost tijd. Hè, die contact. Die huisbezoeken en ook de vragen van het netwerk buiten, van ga eens kijken. Dat is toch de kennis wat wij overdragen. Ja. En ook dat ze dat van ons vragen. En dat kost ook tijd. Ja. En dat is heel moeilijk om dat in een geldstroom te voorzien. Kijk, we hebben er wel
een inlooppotje. En dat inlooppotje is eigenlijk bedoeld voor mensen die nog geen indicatie hebben of die nog eens willen kijken hoe het is op een ontmoetingscentrum. Ja. Maar eigenlijk zou je voor die tijd dat je daaraan besteedt, zou je daar eigenlijk, ja, het uur een vergoeding voor kunnen krijgen. Ja. Want wat je ook doet, van sommige mensen zie je ook, die vinden het helemaal niet fijn bij een dagbesteding. En dan ga ik ook langs en dan zie ik eigenlijk dat iemand meer één op één floreert. En dan heb ik contact met de case manager. En ik zeg van, goh, misschien is het beter dat er iemand komt van Tao Care. Één op één begeleiden. Dus wat je doet als dagbesteding, van goh, iemand past niet op een dagbesteding. Dan zeg je niet stop. Maar je kijkt van, goh, hoe kunnen we doorverwijzen, zodat het beter is voor de persoon. Ja. Dus je kijkt eigenlijk naar de persoon, wat de beste is, wat de beste ondersteuning is. Daar kijk je eigenlijk naar. Ja, ja. En dat, ook dat vraagt zeg maar flexibiliteit in de afspraak met de gemeente. Ja. Dat, ja, ik denk dat een mooie oproep is ook aan de kijkers in de lokale aanpak, dat je met aanbieders en met de organisatoren van ontmoetingscentra echt kijkt naar wat voor soort financiële arrangementen passen bij het mogelijk maken van dat maatwerk. Ja. Ja, en ik denk dat het ook heel belangrijk is, want de gemeente wil dat we gaan samenwerken met al verschillende organisaties. Dus dat is eigenlijk gewoon nu heel belangrijk. Ja. Ja. En in Amsterdam geven jullie het op deze manier vorm. Amsterdam is natuurlijk ook de grootste gemeente van Nederland. Mm-hmm. En het idee dat de aanpak zoals jullie hem vormgeven ook voor andere gemeenten, middelgrote, kleinere gemeenten, mogelijk is? Dat zou kunnen, maar we moeten kijken. Kijk, Amsterdam is een grote stad. En kleine gemeenten heb je denk ik ook al misschien minder ouderen met dementie. Je moet eigenlijk kijken, waar zitten ze? Contact zoeken met de verenigingen, met de Bridge Club, misschien met een kerk, hè? En daar de contacten zoeken, de samenwerking. Ja. En van daaruit beginnen. Ja, ook dat is maatwerk. Ja. Dus eigenlijk. Ja. Ja. De mensen die kijken, die zijn natuurlijk ook op zoek naar wat kan ik morgen doen. Mm-hmm. Dit verhaal is al heel inspirerend, denk ik. Mm-hmm. Heb je nog een gouden tip of een hartekreet die je mee zou geven? Wat moeten ze morgen als eerste doen? Nou, ik denk ook tip aan de gemeente is, kom kijken. Dat doen ze ook wel, maar loop mee. Want dat is heel belangrijk. Dan snap je hoe het werkt. Ja. Want alleen maar even een werkbezoek is anders dan echt meelopen. En dat is echt ervaren. En dat is heel belangrijk, denk ik. Ja. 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 Dat je inderdaad echt gewoon het gevoel hebt. Ja. Wat doet het toe? Hè? Ja. Wat je eigenlijk op deze doelgroep zoekt steeds. Ja. Ja. En ik denk ook voor personeel op een dagbesteding, op een ontmoetingscentrum, is toch een andere manier van werken. Het is een bredere blik. Mm-hmm. Dus je moet heel veel om je heen kijken. En ook van de wereld wat zien. Om dit werk te kunnen doen. Ja. Want het is echt met je persoonlijkheid. Maar ook kennis van dementie. En dat is een combinatie. Ja. Ja. Dus een oproep aan alle ontmoetingscentra in het land. Om de komende tijd open te staan voor werkbezoeken van alle kijkers die nu naar dit webinar kijken. Ik denk een mooi pleidooi ook om het inderdaad te ervaren en een mooi voorbeeld ook weer. Mag ik jou hartelijk danken, Mariska, en heel veel succes wensen met de verdere aanpak in Amsterdam. Ja, dankjewel voor de aandacht. Ja, graag gedaan. Goed, we stomen natuurlijk door met al die voorbeelden, maar het is ook goed bij zo'n webinar van 2 uur om ergens even een break in te lassen voor een sanitaire stop of een kop koffie of een kop thee. En voor mij, dan kan ik mijn stem ook weer eventjes smeren. Wij gaan er kort eventjes tussenuit, maar wel onder het genot van de Odense Band. De Odense Band is een groep van professionele muzikanten, waarvan een aantal leden last heeft van korte termijn geheugen. Maar hun muzikale brein is nog echt helemaal op orde. Dus daar maken ze graag gebruik van en dat delen ze ook graag met andere muzikanten. Heel mooi dat Fred Cohen, de oprichter van het Muziekpakhuis en voorzitter van Alzheimer Amsterdam, dit mogelijk maakt en begeleidt. En Simone Aarding, de coördinator en muziekbegeleider van het Odense Huis Amsterdam, met deze mensen mooie muziek maakt en optreedt voor het hele land. Dus we trakteren jullie in de pauze op een mooi optreden van de Odense Band.
En ik zie jullie graag weer over 5 minuten terug bij het vervolg van dit webinar. Tot zo. Welkom terug. Een korte sanitaire stop. Ik weet niet hoe het jullie vergaan is thuis, maar wij zaten hier lekker mee te deinen met de mooie muziek van de Odense Band. Echt heerlijk om erbij weg te dromen, lijkt mij zo. Maar daarvoor hebben we geen tijd. We gaan door met het tweede deel. Ik wil toch even nog terugblikken op het eerste deel met Julie. Julie, kom er nog even bij. Want we hebben 2 voorbeelden gehoord. Ook pareltjes die jij in jouw aftrap aankondigde. Het Odense Huis en ontmoetingscentrum. We zagen ook al wel wat vragen in de chat. Misschien goed om nog heel even de kijker mee te nemen in, is daar nou verschil in? Is het een beter dan het ander? Kan je daar iets over vertellen? Ja, is er verschil? Ja, er is verschil. Is het een beter dan het ander? Nee. Nou, dat is het korte antwoord. Ja. Maar
Wat er is wel overlap. En dat vind ik altijd fijn om dat eerst te noemen. Want de overeenkomst tussen de voorbeelden is eigenlijk dat je heel erg met mensen met dementie zelf kijkt. Van waar heb je behoefte aan? Ja. En het tweede is dat je ook heel erg die mantelzorger of die partner, kind, vriend erbij betrekt. En daar ook wat voor betekent, want die zijn overbelast vaak door de dementie. Dus dat is de overlap. Dus de initiatieven Odense, ontmoetingscentrum, zijn beide gericht op die twee. Ja. En dat is niet altijd zo, maar het is wel heel belangrijk. Ja. Er zijn ook verschillen. En ik merk, dat gaat dan ook een beetje vloeien als je goed luistert naar die mooie verhalen van die voorbeelden. De verschillen zijn bijvoorbeeld, en dat werd duidelijk ook in het verhaal van Mariska, de verschillen is bij de ontmoetingscentrum heb je echt een indicatie nodig. Dan ga je langs twee mogelijkheden. Bij het Odensehuis over het algemeen niet. Dan kun je naar binnen. Dat is wel een verschil. Wat ik ook wel belangrijk vind om te noemen, want zo'n Odensehuis, dat hebben we nog niet gehoord, maar dat wordt vaak gestart door burgers. Mm-hmm. Gewoon een mens die denkt, ik wil dat er bij mij in de buurt eentje komt. Nou, dat is niet altijd, maar vaak wel zo het geval. Ja. En terwijl een ontmoetingscentrum, dat komt meer vanuit de zorgaanbieders. Ja, snap het. Ja. En wat wel voor de mensen die naartoe gaan belangrijk verschil is, dat is het laatste wat ik daarover wil zeggen, is dat in een Odensehuis zijn vooral de vrijwilligers en de mantelzorgers en de mensen met dementie actief. En er is één betaalde medewerker, de coördinator. Terwijl in een ontmoetingscentrum zijn er veel meer betaalde medewerkers. En zijn mantelzorgers kunnen dingen doen, maar het hoeft niet. Ja. Nou, en wat je naar de verhalen hoort, dat het ook een beetje begint te vloeien. Hè? Ja, in die zin ook wel mooi, omdat met beginnende dementie misschien nog veel meer door mensen zelf opgepakt kan worden en gedaan kan worden, want dan komen ze tot bloei. Maar in een latere fase wordt het ook voor mantelzorgers zwaarder en dan is het juist fijn dat er misschien weer meer zorg omheen zit. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Maar ook wat heel belangrijk is, en dat hoorde ik ook voor die mantelzorgers, dat er informatie gegeven wordt of gespreksgroepen over hoe ga je om thuis. Ja. Hoe leef je met dementie? Ja. Want degene met dementie verandert, gedrag verandert. Nou ja, en dat verandert continu. Dus je moet je continu aanpassen. Ja, ja. Je moet continu opnieuw bedenken, oh, nu kan die dit niet meer. Of nu opeens vindt hij dit niet meer fijn. Dus je moet je continu aanpassen. En dat vraagt wat van de mantelzorger. En daar kun je iemand bij begeleiden. Ja, dat is belangrijk. Ja. En dat ontmoetingscentrum Odensehuis, zijn er nog meer verschijningsvormen waar gemeenteambtenaren tegenaan kunnen lopen of die ze in de praktijk vormgeven? Ja, nou, wat, ik vind die twee zijn heel sterk qua concept en ook positief wetenschappelijk onderbouwd. Hè? Ja. Laat ik, wat, dus ik zou dan ook zeggen, ja, doe maar gewoon wat bewezen goed is. Ja. Wat je wel ook hoorde in de verhalen is dat, en dat doet als we Nederland zelf ook wel, dat mensen met dementie vrijwilligerswerk kunnen doen. Niet op het in het ontmoetingscentrum of het Odensehuis, maar bijvoorbeeld bij Alzheimer Nederland of op een school waar ze lessen geven of in de bibliotheek waar ze voorlezen, afhankelijk van wat je kan en wat je wil. Ja. Dus die is niet zo genoemd hier, een beetje zijdelings in het verhaal van Mariska, maar dat is ook wel een vorm die het toe doet. Maar eigenlijk, ik zou ook zeggen van, kijk, als je druk hebt, niet zoveel geld, doe wat bewezen goed is en ga ermee aan de slag. Ja. En die tip van Mariska vond ik ook wel ijzersterk. Ik ga gewoon eens langs en doe mee. Ja, eigenlijk eerlijk is eerlijk. Ik doe het zelf ook wel eens. Want dan zit ik de hele tijd achter mijn bureau thuis. Hè, laptop. En dan ga ik toch even bij Andante langs. Om even te horen. Waar gaat het nou ook alweer om? Ja, nou dat is toch heel belangrijk. Dus die oproep van Mariska, die onderstreep ik me nog een keer. Ja. Maar ik hoop wel dat de werkzame elementen, want nu word ik een beetje frikkig, sorry. Maar waar het om gaat is, doe iets met de mensen, met energie, voor, met, samen en voor de mantelzorgers. En sociaal en fysieke activiteit. Ja. Muziek, gym, yoga, whatever. De natuur in, zoals je ziet ons precies. Op het hart gaat. Ja. Nou, en de afdelingen van Alzheimer Nederland, die willen daar ook wel bij helpen. Dat doen ze ook, hè. Bijvoorbeeld het starten van een Odensehuis, of het vinden van bezoekers, of nieuwe activiteiten. Dus in het hele land.
Mooi. Ja. Nou, fijn dat we toch nog heel even deze reflectie op het eerste deel konden doen. Ja. Want het is goed om dat verschil, maar tegelijkertijd ook de werkzame bestanddelen en overlap met elkaar nog wat scherper behandeld te hebben. Ja. Dankjewel, Julie. Ja. Yep. En dan wil ik heel graag door naar een volgend pareltje, een volgend voorbeeld. De gemeente mag natuurlijk niet ontbreken. Ik wil heel graag uitnodigen Helma. Helma Seelen, kom lekker naast me staan. Je bent werkzaam bij gemeente Dordrecht. Dat klopt. De gemeente Dordrecht zet zich heel actief in voor mensen met dementie. Uit de dementiescan kwam ook dat jullie dat heel goed doen. Ook in samenwerking met andere partners. Dus ja, wij dachten op dit webinar mag Dordrecht in ieder geval niet ontbreken. Fijn dat je er bent. Ja, en misschien eerst maar even aan jou de vraag. Stel je even voor, wie ben je? Nou, ik ben Helma Seelen. Ik werk bij de gemeente Dordrecht als senior beleidsadviseur. Ik hou me onder andere bezig met langer thuis, maar ook eenzaamheid tegengaan en dementievriendelijk Dordrecht. Okay, en dat doe je al lang, Helma? Ik ben al eventjes bezig op dit terrein. Ja. Ja, dus je kent de gemeente en de partners. Veel contact met de partners in de stad. Heel veel partijen zijn aangehaakt die allemaal heel enthousiast ook samen meewerken om Dordrecht dementievriendelijker te maken. Ja, mooi. Daar zijn we natuurlijk nieuwsgierig naar. Hè? Hoe kijkt de gemeente Dordrecht naar dementie? Wat kan je ons meenemen in jullie beleidsplan of visie? Hoe kijken jullie daarnaar? Ja, het is sowieso belangrijk dat iedereen mee kan doen. En dat geldt zeker voor mensen met dementie en de mantelzorgers. En daar willen we ook heel graag bij aansluiten. Dat hebben we gedurende het afgelopen jaar in het proces ook allemaal proberen te doen. En we zorgen er nu voor dat er activiteiten zijn voor mensen met dementie. We hebben bijvoorbeeld een aantal inloop georganiseerd. Ja. Voor mensen met beginnende geheugenproblemen. Maar ook de ontmoetingscentra, zoals die net genoemd zijn, die zijn ook in de stad aanwezig. Nou, wat we ook belangrijk vinden, is dat mensen weten wat dementie is, wat dat betekent. Ja. Dus voorlichting wordt er ook gegeven. Ja, zodat het belangrijk is, weet je wel, dat je weet hoe je bij mantelzorgers en mensen met dementie goed kan aansluiten. Mm-hmm. We doen ook trainingen, pluistrainingen noemen we dat dan. En dan gaat het er veel meer om. Je herkent iets wat er aan de hand is, maar je weet niet goed wat. Mm-hmm. Dus onze case managers dementie, die geven die trainingen. Waardoor mensen een beter gevoel krijgen van, hé, er is iets aan de hand. Ja. Daar gaan we mee aan de slag. Oké, dat is een heel rijk palet aan wat er allemaal gebeurt. Hè? Inloopcentra, dagbestedingsactiviteit. Hoe krijg je als gemeente een beetje zicht op wat er nou echt nodig is? Hoeveel inloopcentra je nodig hebt bijvoorbeeld? Hoe probeer je daar een beeld van te krijgen? Ja, wat we gedaan hebben is met heel veel verschillende professionals op tafel. Mensen vanuit de zorg, de huisartsenpraktijken, mensen vanuit de thuiszorg, maar ook de woningbouwcorporatie en de buurtwerkers. Zijn allemaal op tafel gegaan en de mantelzorgers. En we hebben gevraagd van wat is nou belangrijk om mensen te ondersteunen. Nou, en dat bleek zinvolle activiteiten, zowel voor de mensen met dementie, maar ook voor de mantelzorger. Ja. Die zijn gewoon heel erg belangrijk. Dus we hebben ook weer aanvullend met mensen uit sport en cultuur samen gezocht naar allerlei vormen. Hoe kunnen we dat tot ontwikkeling krijgen? Nou, en daar zijn heel veel mooie initiatieven uit ontstaan, onder andere deze inlooppunten. Maar de mensen waren zelf heel enthousiast, dus dat is het mooie. Ze zijn zelf aan de slag gegaan. Nou, wat goed. En als gemeente kies je dan een faciliterende rol? Of moest je het aanvankelijk wel initiëren? Wij hebben de mensen bij elkaar op tafel gehaald, medebijeenkomsten voorbereid. Dus op die manier geprobeerd iedereen actief te krijgen. Ja. Maar het is vooral om samen het gesprek aan te gaan en te kijken van nou, wat is belangrijk. Ja, dat gesprek hebben we gefaciliteerd. Ja. En in de uitvoering doen we wel ook nog andere dingen om mee te faciliteren. Ja, ja, ja. Dat hartstikke mooi om te horen. Wanneer zijn jullie gestart met die aanpak? Het is alweer eventjes geleden. We hebben zeker al een jaar of 6, 7 zijn we met elkaar om tafel gegaan. Mm-hmm. Dus we kennen elkaar al een tijdje, dus dat betekent wel dat partijen elkaar kennen. En dus eerst komen we bij elkaar, maar vervolgens gaat iedereen samen aan de slag. Ja. Dus de mensen van de cultuur, die hebben weer contact met de case managers, die gaan de medewerkers trainen. Zo zie je dat er allerlei verbindingen gaan ontstaan en dat iedereen het op zijn eigen manier gaat oppakken. Ja. Dus ontstaat een hele dynamiek aan allerlei activiteiten. En stimuleer je ook dat mensen dat van elkaar dan ook weer zien? Is er een soort netwerk tot stand gekomen?
ja, uiteindelijk komen mensen ook weer bij elkaar. Dus ze kunnen ook weer van elkaar kijken van hoe de zaken ontwikkeld zijn. En door het is gelukkig niet zo heel groot, dus je komt nogal snel bij elkaar binnen. Ja. Dus dat is wel leuk om te zien hoe dat toch elkaar beïnvloedt. Nou, mooi, dit is al best een tijdje bezig. Heb je nog wensen naar de toekomst toe? Ontwikkelt het zich door? Wat zou je dan willen doen? Nou, we hebben een viertal plekken waar inlooppunten zijn. En die willen we heel graag uitbreiden. Dat was eigenlijk de bedoeling van dit jaar, maar vanwege corona is dat niet meer tot stand gekomen. Mm-hmm. Dus dat is echt iets voor de komende tijd om nog twee nieuwe punten te ontwikkelen. En wat we ook gemerkt hebben, is dat mensen met een migratieachtergrond minder gebruik maken van dat wat beschikbaar is voor mensen met dementie en de mantelzorgers. Dus we zijn ook weer met diezelfde partijen op zoek van hoe kunnen we ervoor zorgen dat we op de goede manier weer de verbinding maken. Ja. Dus dat doen we ook samen met organisaties voor migranten om te kijken van ja, hoe kunnen we op een goede manier ook deze voorzieningen aan laten sluiten. Ja. Je noemde net al heel even de dementiescan. Dat is een instrument wat Alzheimer Nederland heeft gemaakt. Kan je daar iets over vertellen? Want die hebben jullie gebruikt. Dat klopt. Joep Koch, voorzitter, voormalig voorzitter bij ons in de regio, die vroeger voor mee wilde doen aan de dementiescan. Mm-hmm. En dat is eigenlijk heel erg leuk. Want de dementiescan die vraagt aan de gemeente om in beeld te brengen wat je op allerlei gebieden rondom dementie hebt ondernomen. Samen met partijen natuurlijk. Dus we hebben al die partijen uitgenodigd. En we zaten met een clubje van, ik denk, een man of 6, 7, misschien wel 8, om tafel. Samen hebben we de vragen beantwoord. En ondertussen zette Joep het in het systeempje in de scan. En ja, het mooie is, je voert samen het gesprek, hè, van wat doe je in de gemeente en wat vinden we ervan en zien we nog kansen en ja, waar kan het mogelijk nog beter. Dus dat is mooi als je samen dat gesprek hebt. En uiteindelijk komt er een soort beeld uit de scan, hoe je ervoor staat. In welke gebieden je misschien nog een tandje harder kan of waarvan je zegt van nou, dat is best wel aardig op de rit. Dus je hebt daar ook een soort beeld bij in één keer. Ja, dus daar kwam dus onder andere uit dat het voor mensen met een andere migrantachtergrond... Nee, dat was daarvoor al. Die signalen hadden we ook al gekregen, zowel van de partijen, maar ook onze gemeenteraad. Die had dat ook gesignaleerd, dus daar waren we alweer eventjes mee bezig. Dan ben ik natuurlijk nieuwsgierig wat er nog voor dingen uit de dementiescan kwamen. Ja, eigenlijk dat we op heel veel gebieden zijn bezig, zijn we actief. Alleen een stukje training kwam iets minder naar voren toe. Dat is op zich wel, mogelijk heeft dat met de coronatijd te maken, want daar wordt veel op geïnvesteerd. Mm-hmm. Want de gemeente Dordrecht geeft ook extra subsidieën aan case managers. Juist om voorlichting te geven en juist om deze trainingen allemaal te geven in het NIPLUIS, zoals we dat dan noemen. Dus, en ook extra inzet te plegen naar mensen met, die net via die NIPLUIS CLE naar boven zijn gekomen. Maar goed, dat was een puntje wat iets minder hoog scoorde. Dus daar gaan we gewoon met volle vaart weer in. Ja, en speelt de gemeente daarin dan wel weer een initiërende rol? Ja, zeker. Wij met al die partijen samen gaan we hier ook, werken we hier ook aan. Wij geven dus ook subsidieën aan organisaties voor extra inzet voor de case managers. Ook voor deze trainingen. En voor de voorlichting en ook voor de inlopen. Dus we faciliteren ook dat deze activiteiten tot stand kunnen komen en blijven. Oké. En de rol van de gemeente, hè, want die verkennen we nu eigenlijk in het bijzonder eventjes voor de Dordrechtse situatie. Die samenwerking is heel erg belangrijk. Hoe belangrijk is de bestuurlijke invalshoek ook in deze aanpak? Ook heel belangrijk. De wethouder die vindt het ook heel belangrijk dat er ondersteuning is voor mensen met dementie. Mm-hmm. Met name de inloop, dat is ook echt iets van de wethouder om te zorgen dat dat opgezet gaat worden. Dus waar je gewoon binnen kan lopen, een beetje vergelijkbaar met de Odense aanpak. Waar de mensen zelf centraal staan, waar aangesloten wordt bij wat mensen zelf graag willen. Waar ook een plek is voor mantelzorgers als ze dat zouden willen. Dus die laagdrempelige plekken, verspreid over de wijken, dat is echt een wens. En ook dat iedereen daar aan deel gaat meenemen. Dus ook mensen met een migratieachtergrond. Ja. En dan, als jij zelf terugkijkt op deze aanpak in Dordrecht, hè, want je bent er dan al lang bij betrokken. Waar ben je trots op? Wat heeft Dordrecht echt goed gedaan?
En wat ik echt het allermooiste vind, is dat al die verschillende partijen die eerst bij elkaar zitten en ideeën hebben en dat ook samen gaan uitvoeren. Mm-hmm. Dus op een gegeven moment de culturele organisaties en twee sportverenigingen, en die gingen ook zeggen van joh, wij willen wel zo'n inloop in ons pand. Ja. Dus die hebben gewoon gezegd van joh, wij hebben ruimte, we hebben vrijwilligers, dus kom erbij. Dus dat is heel mooi om te zien dat je ja, de verbinding kan zoeken met bestaande organisaties, maar ook de culturele organisatie. En die zei ook, we vinden het wel heel mooi om voor mensen die wat kwetsbaarder worden, wat te kunnen doen. Dus ook als mensen het leuk vinden om met allerlei culturele middelen, creativiteit, zeg maar, te bedrijven, dan kunnen ze op die plek terecht. Dus dat vind ik het mooiste, dat iedereen enthousiast is en samen gewoon aan de slag gaat. Ja. En dan komen er hele mooie punten in één keer uit. En dan ga ik nog verder doorvragen, hè, want tof dat hè, partijen zeggen van goh, we doen eigenlijk graag mee, we willen iets bijdragen ook voor deze kwetsbare mensen, om ze plek in de samenleving te geven. Maar wat maakt dan dat dat gezegd wordt, zeg maar, hangt dat echt op mensen of wat zijn daar de succesfactoren in? Ik denk bij dat de mensen bij elkaar komen en dat je eerst samen het gesprek voert, dat iedereen ook voelt van, hé, wat is er belangrijk? Ja. Dat mensen, de professionals en de vrijwilligers horen dat het belangrijk is, dat er mooie, betekenisvolle activiteiten komen voor mensen met dementie. Maar ook dat die mantelzorgen daarin heel erg belangrijk is, mm-hmm. Dus dat daar ook steun voor moet zijn. Dus als je dat samen voelt dat dat belangrijk is, en mensen ja, pakken dat op. Kijk, als je daar samen een manier op bedacht hebt, hè, want dat hebben we ook gedaan in alle bijeenkomsten, hoe kunnen we dit dan vormgeven? Ja, dan wordt het ook iets van iedereen. Ja. En mensen worden zelf enthousiast om daar mee te werken. Dus, ja, dat vind ik het mooie aan het hele traject. Ja, die samenwerking die heeft dus echt een soort van nou ja, reguliere invulling, zeg maar. Ja, dus het moet elkaar vaak, je toetst met een dementiescan, hoe staan we ervoor, wat kunnen we nog beter doen? Ja. Is dat de manier van werken? Ja, we komen elkaar regelmatig tegen. Met sommige organisaties ja, dan heb je ook een subsidierelatie. Want dat betekent ook, we subsidiëren een aantal van deze activiteiten. Dus je bespreekt samen, hoe sta je ervoor en wat kan er beter. Ja. Dus we doen dat op verschillende manieren, maar ook weer om bij elkaar te komen. Ja, mooi. Ik zag net in de chat dat je wordt uitgenodigd om ook even op de fiets te springen. Okay. Naar het Odessehuis in Papendrecht. Ja. Dus volgens mij levert het nog een mooie actie op. Misschien tot slot, Helmut, dat vraag ik eigenlijk aan iedereen. Maar jij bent zelf gemeenteambtenaar. Wat zou je collega's adviseren? Mogen we je allemaal gaan bellen volgende week? Of heb je nog andere tips voor ze? Wat ik erg mooi vind om vooral met iedereen in gesprek te gaan, met professionals, met vrijwilligers en vooral met mantelzorgers, samen te bespreken wat is er nodig. Ja, iedere stad is anders, dus het kan best zijn dat in andere steden weer andere dingen nodig zijn. Maar gewoon samen dat gesprek voeren en dan kijken wat is nodig en dan samen kijken van ja, hoe kunnen we dat op de beste manier doen. Ja. Ja, mijn ervaring is als mensen dat samen, dat klikje hebben, dat het bijna vanzelf gaat ontstaan. Ja. Dus dat vind ik het mooiste. En misschien kan dat ook zo in andere gemeentes ontstaan. Ja. Nou, sluit heel mooi aan, ook weer bij de hartekreet van Mariska natuurlijk al eerder. Hè, dat het belangrijk is om te gaan kijken en een gevoel te krijgen bij wat de betekenis is van zo'n ontmoetingscentrum of van zo'n Odensehuis of een andere vorm die je kiest, hè, café. Dus vooral ga het zien, heb het dan met elkaar over en dan gaat er een vlammetje aan. Volgens mij illustreer je ook heel mooi dat het belangrijk is voor gemeenten om dat netwerk in ieder geval te faciliteren. Te kijken welke voorzieningen daarin nodig zijn en ook om continu in gesprek te blijven. Onder andere door zo'n dementiescan toe te passen en te zien of we zijn op de goede weg. Zeker. Ja. Ja, dat zijn allemaal dingen die meehelpen om de juiste weg in te zetten. Ja. Misschien tot slot nog één vraagje. Want we hebben er straks Lucie aan het woord gehad. Hoe is de betrokkenheid van mensen met dementie in Dordrecht omgegeven? Ja, dat is veel in gesprek met mantelzorgers eigenlijk. En de inlopen, die zijn helemaal in gesprek met mantelzorgers en ook de mensen met dementie. Want ook daar is het uitgangspunt. Hè. Het lijkt heel erg op wat de Odense aanpak is. Vooral te zorgen dat wat mensen zelf graag willen, wat zij van belang vinden,
om dat zeg maar, qua activiteiten te doen. Ja. Maar ook wat net gezegd werd, weet je, iemand die vrijwilligerswerk wil doen, al die voorlichtingsbijeenkomsten, dat wordt ook gedaan om ervoor te zorgen dat in de sportclubs mensen gewoon mee kunnen blijven doen. Ja. Op welke activiteit dan ook. Ja. Want dat hoop je eigenlijk, hè, dat we allemaal daar ruimhartig mee op kunnen gaan. Ja. Ja. Dus, ja, dat is dan eigenlijk de insteek. Ja. Nou, mooi, omdat dat jullie echt op verschillende niveaus zeg maar, daarmee samen bezig zijn. Zowel voorlichting als de voorzieningen zelf. Ja, en aansluiten bij wat mensen zelf graag willen. Ja, ja. Mooi. Dankjewel. Ik zie nog even een tip voor andere gemeenten. Want jij noemde net al iets over die trainingen die jullie gaven. Samen dementievriendelijk trainingen. Hebben jullie die ook gebruikt? We weten dat die er ook zijn. Ook Alzheimer Nederland geeft dit soort trainingen. We doen lokaal iets vergelijkbaars. Dat doen onze case managers dementie. Vanuit hun ervaring. Het overlapt elkaar denk ik heel erg. Maar ja, op zich zijn dat soort trainingen natuurlijk wel heel erg van belang. Ja. Dat mensen signaleren, voelen en zien van hey, wat betekent het voor iemand die dementerend is. Maar ook, wat doe je als je iets ziet in de stad. Ik ben een keer gebeld door een inwoner. En die zei, ik heb een meneer zien rondlopen. Die liep steeds maar overal te sjouwen. Ik dacht, daar is iets niet in orde. Ja. Nou, onze case manager dementie, die geven ook nadat ze een training hebben gegeven, een 06-nummer. Dus die kunnen gebeld worden. Ja. Op het moment dat er iets aan de hand is, dat je denkt, hé, hier klopt iets niet. Ja. En dat kan ook degene zijn die achter de kassa zit, maar dat mag ook de politie zijn. Dus ja, het is eigenlijk heel laagdrempelig dat je zo'n case manager kan bellen. Ja. Mooi, we kennen natuurlijk allemaal de spotjes wel van TV ook, hè? Maar dan juist is het heel fijn dat je lokaal meteen weet waar kan ik naartoe bellen in mijn gemeente. Ja. Op het moment dat ik iemand zie waar ik me zorgen over maak. Ja, en dat is heel divers. Dat kan mijn inwoner zijn, maar dat kan de wijkagent zijn. Dus iedereen die zich zorgen maakt kan dan een belletje doen. Oké. Nou, hartelijk dank voor jouw toelichting op de aanpak in Dordrecht. Geen idee of de collega's je allemaal gaan bellen, anders dan sorry daarvoor. Nee, hoor, iedereen welkom. Maar ja, we willen natuurlijk met elkaar gewoon veel leren en inspireren. Zeker. Dankjewel, veel succes in Dordrecht verder. Dan ga ik door naar de volgende gast. Hè. Ik wil graag aan tafel uitnodigen Lisette Dikhoff. En Kim van Uden, welkom. Dank je. We gaan lekker met z'n drietjes achter de tafel staan. Lisette, jij bent cateringse hulp in dementienetwerk in Limburg. Noord-Limburg. Kijk, ja, Limburg is groot. We hebben vijf netwerken. Heten toevallig, of niet toevallig, we heten allemaal hulp bij dementie. Ja. Maar zijn nog weg. Okay. En ik ben nog van één. Ja, jij zit in het noorden dus. Ik zit voor alle duidelijkheid. Mooi. En Kim? Ketenregisseur, jij bent projectleider sociale innovatie. Kan jij jezelf even voorstellen en iets vertellen over wat je doet? Ja, nou ja, ik bijt mij graag vast eigenlijk in allerlei maatschappelijke vraagstukken om te buigen naar een vernieuwende oplossing. En ik sta hier nu namens een samenwerking van de Zorgboog, een zorgorganisatie in Brabant, samen met een samenwerking met Bocon, de woningbouwcorporatie en de gemeente Laarbeek. Ja. En vorig jaar zijn wij gestart om samen een vernieuwd woon-leefconcept te ontwikkelen. Wat er eigenlijk vooral voor bedoeld is. En ja, ik verwijs eigenlijk heel graag naar de woorden van Sylvie in het filmpje. Mm-hmm. Gewoon langer meedoen. Want dat is wel het doel zeg maar, waarvoor wij het woonconcept ontwikkeld hebben. Ja, ja. Ja. Mooi. En dat is de werkwijze, dat is zonnetij of niet? Dat concept? Ja. Kan je iets vertellen over de werkwijze? Ja, nou Zonnetij is een appartementencomplex. En dat hebben we echt doorontwikkeld naar een sociale, bruisende woon-leefgemeenschap. En eigenlijk bestaat dat uit twee bouwstenen. Mm-hmm. De eerste gaat vooral over het wonen. En dat betekent dat we het mogelijk hebben gemaakt dat mensen met een zwaardere zorgvraag, zoals mensen met een WLZ-indicatie, zelfstandig kunnen blijven wonen in een eigen appartement. Dus daarmee halen we eigenlijk de verpleeghuiszorg naar de thuissituatie. Ja. En 1/3 van de appartementen op Zonnetij, die mogen wij daarvoor beschikbaar stellen. Dus het is echt een mix van mensen met een zorgvraag en mensen zonder een zorgvraag. Waarmee je eigenlijk ook de druk op professionele zorg kunt voorkomen, omdat het veel meer wonen in de community is. Ja. Ja. En de tweede bouwsteen gaat dus meer over het welzijn.
We hebben een buurtkamer in Zonnetij en dat is echt een brede welzijnsvoorziening voor het hele dorp. Dus daar kunnen mensen de dag doorbrengen en een fijne dag hebben. Mensen met een indicatie, mensen zonder een indicatie. En daarmee proberen we eigenlijk juist weer de professionele zorg en de professionele dagbesteding te voorkomen of uit te stellen. Ja. Omdat daar vooral, het is echt een ontmoetingsruimte waar vooral vrijwilligers actief zijn. Die overigens ook een training hebben gehad van Alzheimer Nederland. Mm-hmm. Vorige week nog. Ja. En zo proberen we eigenlijk dat mensen die daar wonen, maar ook mensen in het dorp, veel meer gewoon te betrekken en onderdeel te laten zijn van de maatschappij. Ja, en je noemt wonen en welzijn, dus daar zitten ook verschillende partners omheen, stel ik me zo voor. Ja, zeker. Ja, de samenwerking bestaat dus in ieder geval vooral uit de zorgboog WOCOM en de gemeente Laarbeek. Maar we werken lokaal heel veel samen. En dat vind ik zelf ook wel een heel belangrijke voorwaarde voor om zo'n project om succesvol te zijn. Dus denk aan de lokale welzijnsorganisatie. Mm-hmm. Of ook gewoon lokale verenigingen, dorpsverenigingen. En we hebben het concept echt gebouwd van onderaf en van binnenuit. Dus het is geen plan wat is opgelegd. We hebben echt dan met de gemeenschap samengebouwd aan wat nodig is. Ja, ja. Mooi om te horen. Dat de gemeente Laarbeek noemde je al. Ja. Onder ons, maar via het scherm, is ook wethouder Monica Slaats. Welkom Monica bij ons in de studio via het scherm. Deze aanpak vindt in jullie gemeente plaats. Fijn dat je bij ons bent en ook misschien iets over dat bestuurlijke perspectief kan inbrengen. Want hoe kijk jij als wethouder naar zo'n initiatief in de gemeente? Daar kijk ik natuurlijk met heel veel positiviteit naar. En ik denk dat we ook met elkaar hebben gekeken hoe kunnen wij omgaan met de vergrijzing natuurlijk. Hè. Daar hebben we in Nederland mee te maken, maar Laarbeek uiteraard ook. Wij zijn met 4 kernen bij elkaar en we hebben hier ook een kans gezien. We hadden een ruimte in het wooncomplex waarvan ook de bewoners heel erg de behoefte hadden van het zou goed zijn om hier iets te gaan ontwikkelen waar wij naartoe kunnen gaan. En waar wij een stukje dagbesteding kunnen doen, elkaar kunnen ontmoeten, maar er ook voor elkaar kunnen zijn. En dan is het ook goed om niet alleen voor de bewoners te kijken, maar ook voor de wijk eromheen. En als we naar vergrijzing kijken, dan zien we ook de stijgende, oplopende cijfers van dementerende. Dus dat is een groot onderdeel wat we hebben meegenomen in dit proces. Nou, mooi. En hoe kijk jij vanuit de gemeente naar de samenwerking van partijen? En wat is jouw rol als wethouder daar ook in? Vooral de verbinding zoeken. Want het is niet alleen meer aan de gemeente om dit op te lossen. Hè. Het is iets van de samenleving. En ik denk ook dat ook woningcorporaties, zorgverzekeraars hier ook mee te maken hebben. Hoe meer we aan de voorkant doen, hè, hoe langer mensen mee kunnen doen in de samenleving, hoe beter dat het eigenlijk voor iedereen is. En ook zeker voor de zorgverzekeraars. Hè, als we gaan praten over, we hebben het net ook gehoord, hè, hoe langer mensen mee kunnen doen, hoe langer de zorg, de duurbetaalde zorg uitgesteld kan worden. Ja. Dus het is ook heel goed om elkaar erop aan te spreken en ook om te gaan zoeken naar de verbindingen met elkaar. En dan kan je ook zo'n huiskamerproject opzetten. Ja. Je noemde al een paar keer de zorgverzekeraar. Hebben jullie daar vanuit dit project of als gemeente contact mee? Wij hebben er wel contact mee. Op dit moment werken we in dit proces met de zorgboog en met de woningstichting. Mm-hmm. Ja, we hebben daar elkaar opgezocht en ook daar de gemeenschappelijke verantwoordelijkheid gezocht. En ook gekeken van hoe kunnen wij dit gezamenlijk oppakken, zodat wij er ook voor onze eigen mensen kunnen zijn. Ja, mooi. En heb je nog wensen? Want we weten allemaal, maart 2022 zijn er weer verkiezingen. Dat betekent voor jou dat er een bestuurlijke periode afloopt. Wat zou je nog willen realiseren voordat deze bestuursperiode afloopt, Monica, in Laarbeek? Nou, gelukkig hebben we niet alleen de Zonnetij, maar inmiddels in alle kernen van Laarbeek, en ze hebben er 4, hebben we een huiskamerproject al kunnen realiseren. Dus dat was wel een grote wens om het niet in 1 kern te houden, maar eigenlijk moet het voor alle inwoners van ons toegankelijk zijn. Dat hebben we al en als we dan praten over partners, daar zit bijvoorbeeld een LEF-groep, onze welzijnsorganisatie zit daar ook in. Maar ook de KBO's zijn betrokken, de dorpsraden zijn betrokken, de bibliotheek. Vanuit de dorpshuizen ook mensen betrokken, zodat we ook gezamenlijk, en zoals Kim net ook al zei,
dat moeten we van onderaf doen. Hè? Je kan het niet opleggen, want dan gaat er, ja, gaan er waarschijnlijk minder mensen naartoe als tijd van onderaf laat gebeuren. Ja. Ook gezien de programmering. Dus dat hebben we in ieder geval kunnen opzetten. En ja, mijn wens is natuurlijk dat we dit kunnen blijven voortzetten en breder kunnen gaan uitzetten, zodat het een warm nest is voor iedereen die daar graag gebruik van wil kopen maken. En zeker ook voor de dementeren, inclusief de mantelzorgers. Want het is goed dat beide groepen in de samenleving bekend zijn, want beide hebben ondersteuning nodig. Ja. En het moet niet weggestopt worden en de schaamte overheersen. Nou, ik vind het heel mooi dat je dat nog even benadrukt, Monica. Kim, als je deze wensen zo hoort, dat niet helemaal onherkenbaar denk ik voor jou, maar welke wensen zou jij er nog aan willen toevoegen vanuit jouw rol als projectleider? Ja, kijk, ik denk een wens die wij nu heel erg hebben. We hopen hier eigenlijk echt een nieuwe doelgroep mee te bereiken. Mensen die waar het thuis niet meer helemaal gaat. Mm-hmm. Maar waarbij een verpleeghuis ook echt een brug te ver is. Maar waarmee je dus echt het langer thuiswonen mogelijk kan maken. En dat vraagt om echt samen te kijken van hoe kunnen we dit lokaal nou mogelijk gaan maken. Dus echt dit samen met elkaar gaan doen is wel heel belangrijk. En een korte aanvulling op jouw vraag over ook zorgverzekeraar. Je hebt met elkaar doelstellingen afgesproken. En we zeggen eigenlijk ook, ja, bereiken we nou wat we willen bereiken? En dat willen we ook in beeld gaan brengen. Dus de komende 2 jaar gaan we ook echt een stukje monitoren. En daar gaat CZ ook aan meedoen. Daar hebben we een coalitie eigenlijk mee ook besloten om te kijken van, ja, kunnen we nou ook echt gaan meten dat mensen hier langer mee thuis kunnen wonen. Dat je de druk op professionele zorg kunt verlagen. Dat het welbevinden van mensen vergroot. Dus we hopen dat ook echt te laten zien dat het werkt. Nou, dat klinkt goed. Want we zijn allemaal natuurlijk ontzettend benieuwd naar wat werkt. Dus jullie hier gewoon zo straks al aan ontmoetingscentra en Odenzehuizen zijn wetenschappelijk onderbouwd. Dit soort lokale initiatieven. Natuurlijk ook heel mooi als we daar wat meer gevoel bij krijgen. Van wat levert dat voor alle betrokken partijen nu op? En vooral voor mensen met dementie zelf en hun mantelzorgers. Zeker, ja. Ja, dankjewel. Wie zei, jij staat maar naar ons te luisteren. Ik kom natuurlijk ook even naar Noord-Limburg toe. Stel jezelf even voor, wat doe jij in het dementienetwerk in Noord-Limburg? Ja, wat je straks al zei, ik heb een hele mooie titel. Hè? Ik ben een ketenregisseur. Ja. Dus kort door de bocht probeer ik heel erg veel te netwerken. Afspraken te maken en vooral ook een beetje te zorgen dat mensen ook de afspraken hebben. Dat is heel kort door de bocht. Ja, want dan ga ik natuurlijk doorvragen. Welke mensen spreek jij dan waar je afspraken mee wil maken? Iedereen. Het begint echt. En dat is denk ik, ik doe dit nu 14 jaar. En van begin af aan hadden wij al zoiets van, het gaat om de mensen met dementie en dienstmantelzorger. Dat zien wij heel vaak als één, zeg maar. Mm-hmm. En daar begint het. Dus daar beginnen de eerste gesprekken mee. Een van de dingen die ik daarvoor doe, ik ben zelfs gespreksleider van een lotgenotencontact. Ja. Ik ga regelmatig, zeker voor de coronatijd, dat moet nu weer op gang komen, naar groepswoningen om gewoon eens een ochtend of een middag mee te draaien. Om eens te kijken van maar waar verwijzen wij mensen nu naartoe. Ik heb hele nauwe contacten met gemeenten, het zijn er 6 in Noord-Limburg. Dat zijn 6 verschillende gemeentes en iedere gemeente heeft ook zijn eigen cultuur, hè, zijn eigen jus, zeg ik maar altijd. Ja. We hebben een hele korte lijn met huisartsen. Daar hebben we heel veel tijd in gestoken om dat lijntje te vinden. Maar dat is er. En dat is gewoon super. Dus vooral heel veel praten, netwerken, ja. Dat. Veel investeren om het contact met huisartsen tot stand te brengen. Hoe heb je dat voor elkaar gekregen? Ja, de huidige voorzitter van Alzheimer Noord-Limburg, die was destijds huisarts in de gemeente Venray. En die had iets met dementie, vanwege zijn persoonlijke ervaringen. En wij hadden al heel snel een klik. En voor mij was het ook al heel snel duidelijk dat een dokter kan veel makkelijker met een dokter praten dan dat als ik daar kom met mijn verhaal. Dus heel snel hadden wij een bondje. Ja. En ik ging met Harry. Eerst was het nog gewoon dokters graven, maar op een gegeven moment mocht ik ook Harry zeggen. Ik ging met Harry mee en we hebben een aantal keren in zijn werkende periode die huisartsen bezocht. En dan deed ik mijn verhaal, maar Harry viel dan in. En dat ging dan, collega's onder elkaar en daar gebeurde iets. Want huisartsen waren in het begin bijvoorbeeld ten aanzien van de
case managers, wij noemen ze trajectplayers, want het zijn dus de case managers. En die waren er ook wat huiverig voor, zo van ja, alweer mensen in onze praktijk, en we zien er al zoveel, en wat moeten we daar nou mee? Nou, daar heeft Harry een hele grote rol in gespeeld. Mm-hmm. Ja, en als je eenmaal een beetje bekendheid krijgt, zeg maar, en die samenwerking, maar ook vooral doet wat je zegt dat je doet, dat is denk ik ook heel belangrijk. Ja. En als het niet lukt, ook zeggen dat het niet lukt. Ja, dan, ja, dan ontstaat er iets. Ja. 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 Dus dan gebeuren mooie dingen. Dus echt investeren, maar ook echt die inhoud voorop zetten. Want waarom is het belangrijk? Ja, precies. Iedere keer weer terug naar die mens met een vermoeden van of met dementie en de mensen daaromheen. Ja, iedere keer met zo'n terug. Ja, ja. En misschien iets meer over de werkwijze in het netwerk. Hè? Want je zegt, wat ik doe is gewoon heel veel gesprekjes voeren. Maar er is iemand met dementie en jij ontmoet die en dan is er zorg of ondersteuning nodig. Wat is de werkwijze van het netwerk? Ja, wij hebben dus de afspraak bij ons in de regio gemaakt, ook met het zorgkantoor, dat de huisarts is bij ons te verwijzen. Bij ons komen signalen op allerlei manieren binnen. Dus dat kan zijn van niet zo heel vaak van diegenen met het vermoeden van dementie. Want dat blijft toch heel moeilijk om zelf naar een huisarts te stappen. En te zeggen van, er klopt iets niet met mij, er is iets met mij in de hand. Maar vaak is het wel de mantelzorg of mensen in de buurt, de buren. Maar dat kan ook een wijkverpleegkundige zijn die er voor iets anders komt. Maar ook de pedicure of de mevrouw van de woningbouw hebben we ook wel eens aan de telefoon gehad. Mm-hmm. Of veilig thuis, want daar werk ik ook heel nauw mee samen. En nou, uiteindelijk komt hij hoe dan ook bij die huisarts terecht, die verwijst. We hebben in onze regio een, wij noemen dat heel mooi een digionaal expertisecentrum, het DEC. Ja. En daar zit alles bij elkaar. Dus daar komt de klinisch geriater, de psychiater, de psycholoog, de specialist oudergeneeskunde. En dan hebben we weer dat lijntje met die huisarts. Mm. Nou, daar wordt zo'n aanvraag besproken en dan begint het traject. Ja. En dat kan al starten bij het, zoals we het noemen, niet-pluis. De niet-pluisfase. Wat is er met mij aan de hand? Ja. En uiteindelijk doet dan met name de trajectbegeleider, die heeft dan een hele belangrijke rol in, want die ondersteunt dan de mens met het vermoeden of met dementie, de mantelzorgen, maar ook het hele systeem eromheen. Ja. Dus betrokken hulpverleners, maar ook buren, noem maar op. Tot overlijden of tot opname in het verpleeghuis. En gelukkig hebben we sinds een half jaar, denk ik, ook de ruimte gekregen om niet acuut te moeten stoppen als iemand wordt opgenomen of overlijdt. Want dan begint echt pas, ja, misschien zelfs wel de meeste ondersteuning voor die mantelzorger, dat we... Ja, dan ook nog diegenen mogen helpen in dat laatste stukje. Mm-hmm. Ja. Ja. Afscheid nemen, overwerken. Ja. Hoe ga ik hiermee om? Ja. Ja. Ja, dus het netwerk is heel belangrijk om met elkaar tot een goede beoordeling te komen van wat nodig is. Ja. En een trajectbegeleider is vervolgens continu bezig met de persoon zelf, de mantelzorgers daaromheen, om te kijken wat nodig is. Ja, nou, zij natuurlijk niet alleen, maar we hebben dat toen ooit, dus 14 jaar geleden, de spin in het web genoemd. Mm-hmm. Zij heeft die pootjes naar iedereen uit en daarin zitten natuurlijk heel veel andere mensen. Onder andere mensen van de gemeente, de verzorging, heel veel, mega veel vrijwilligers, maar ook familieleden, ja, noem maar op. Dus zij is niet het allerbelangrijkste hoor, maar ze is wel degene die boven hangt en vooral kijkt. Ja, eigenlijk doet zij wat ik doe, wat ik ook doe, alleen op een ander niveau. Ja. Afspraken maken. Ja. Wat is nodig? Afspraken maken. En houden we ons dan ook aan die afspraken. Hm. En daar wat nodig is, een beetje bijsturen. Nee, ja. En de samenwerking, we hebben net even ingezoomd op de huisartsen. In het begin gaf je aan, ik werk voor 6 gemeenten. Hebben ook allemaal een beetje hun eigen cultuur. Kan je ons meenemen in hoe jij vanuit het dementienetwerk kijkt naar de samenwerking met 6 gemeenten? Ja, we hebben eigenlijk vanaf het begin af aan zijn de gemeenten belangrijk geweest. In de loop der jaren hebben we daar ook een verschuiving in gezien. Hè, 2015 is voor mij wel een eikjaar geweest toen we de participatiewet gingen krijgen. Mm-hmm. En ineens een heleboel dingen gingen veranderen, waar we ook allemaal weer aan moesten wennen. Dus ook toen, die tijd, waren gesprekken misschien nog wel belangrijker, hè? Om samen te weten van wat we doen het nou voor. De dementievriendelijke gemeenschappen, zo hebben wij ze genoemd, hè? Die dementievriendelijke gemeenschappen. Ja, en daar zag je dus bijvoorbeeld ontstaan bij een gemeente dat, wij hadden ooit zo is eigenlijk een beetje ook begonnen in de gemeente Venray. Wij hadden daar een cliënt in zorg en die familie die wilde heel graag iets gaan doen voor de mensen met dementie in de gemeente. Mm-hmm. Ik dacht in het begin eerst heel klein.
Ik dacht iets over volgertjes of zo, of weet ik veel wat. En dat was iemand met, die kwam in het bedrijfsleven. Uiteindelijk zijn daar de eerste gesprekken ontstaan om tot een ontwikkeling van een logeerhuis te komen. Daar ontstond eigenlijk een groep ambassadeurs. Dus allerlei mensen uit die gemeente, die wilden heel graag meehelpen aan dat initiatief. Dat heeft zich naderhand uitgebouwd en inmiddels, ik mag in al die gementes een beetje meedraaien in die dementievriendelijke gemeenschappen als ze een overleg hebben. Dus je neemt soms iets mee van de ene gemeente en dat ga je bij de andere gemeente neerleggen. Dus onze gemeentes hebben ambassadeurs en die komen dus vooral voort uit de mensen die er wonen, maar ook het bedrijfsleven. VVV speelt een belangrijke rol hierin. Ja. En die hebben de link met. We gebruiken, mogen de gemeente gebruiken, vaak voor de ruimtes. Er is ook altijd een beleidsmedewerker van een gemeente die meezit in die werkgroepen, dementievriendelijke gemeenschap. Ja, dan heb je het eentje al. Ja. En dan, de wethouder heeft er natuurlijk ook een hele belangrijke rol in. Ja. Dat zijn al een aantal wethouders geweest in de loop der tijd. Ja. Sommigen zitten er ook heel lang, dat is ook heel fijn. Hè? Want ik hoorde je dat net zeggen, van dadelijk is er weer een verschuiving, maar hoe gaat dat dan? Ja, dan begin je weer een beetje opnieuw. Hè? Dan moet je er kennis maken en hopen dat je in die lijn verder kunt gaan. Ja. Ja. Ja, als jij naar de toekomst kijkt, ik vroeg het net aan Monica en Kim al. Welke wensen heb jij nog voor de ontwikkeling van dat dementienetwerk? Voor het dementienetwerk of voor de samenwerking met de gemeente? Nee, voor het dementienetwerk, gewoon vanuit jouw rol gezien. Ja, dat hebben we hier overal al gehoord. We hebben heel veel last van de schotten, van de financiële schotten. Het is echt heel vervelend dat er allemaal verschillende potjes zijn. En het is ook heel vervelend dat je afhankelijk bent van iemand die daar dan iets over te zeggen heeft. Hè? Want voor hetzelfde geld ergens anders zegt iemand weer wat anders. Ik hoor bijvoorbeeld vaak termen van een zorgkantoor, maar die klinken bij ons dan heel anders dan in een andere gemeente. Ja, dat vind ik ook heel apart, hè, dat zo werkt. Dus dat is één, die financiële schotten, dat vind ik een hele belangrijke. Maar ik denk voor de dementienetwerken in zijn totaal, we hebben de neiging soms om te vergeten waar we het eigenlijk ook allemaal voor doen. Dan zijn we zo bezig met financiën en met allemaal regels en gebouwen en weet ik veel wat. En ik vind daarmee dat we beter moeten luisteren naar de mensen waar het om gaat, maar ook met de mantelzorger. Dus mijn allergrootste wens is, we moeten wat meer proberen de vraag achter de vraag naar boven te halen. Want mantelzorgers die stellen namelijk niet zo heel snel in hulpvragen. Nee. En dat is denk ik, dat moeten we echt leren om door te vragen en de echte vraag naar boven te krijgen. En dan ook niet alleen zeggen we doen er iets mee, maar ook echt iets meer aan doen. Ja. En hoe zouden we dat kunnen doen? Want ik leun een beetje op jouw expertise. Welke mogelijkheden zie je daarvoor om meer zichtbaar te maken wat de vraag achter is? Nou ja, ik heb het dan een aantal keren ook gehoord. Ga gewoon naar mensen toe en ga nou eens kijken wat daar gebeurt. En waarom is die vraag, of waarom is het nog zo belangrijk dat er iets mee gaat gebeuren? En onze oplossing hoeft niet altijd de oplossing te zijn, maar ga mee samen op zoek naar wat dan wel. Ja. En dan snap ik dat betekent dat we vaker uit ons, achter onze, inmiddels scherm moeten komen. Maar dan pas ga je het ook voelen en snappen. Ja, het is hier een aantal keren gezegd. Ja. Van je snapt het. Ja, misschien mag ik dat niet zo zeggen, maar ik doe het toch. Je snapt het pas als je er echt in zit. Ja. En als je probeert te begrijpen van wat betekent dat nu. Ja. Nee, ik denk dat je daar helemaal gelijk in hebt. En ik vraag natuurlijk bij iedereen de gouden tip, maar dit is wel de rode draad. Precies. Door alle onderdelen die we tot nu toe hebben gehad. Het echte beleving en het zien en het snappen, zeg maar, waarom het zo belangrijk is. En wat het doet. Dat eigenlijk de belangrijkste drijfveer is om de juiste samenwerking tot stand te krijgen. Ik merk ook dat wij, dat heb ik ook iemand horen zeggen van, het gaat om kwetsbare mensen, dus moeten we het nou alleen doen voor mensen met dementie of moeten we het toch ook niet doen voor allerlei andere kwetsbaren? Mm-hmm. Natuurlijk gaat het over kwetsbare mensen, maar het feit is wel dat het een hele grote groep mensen die kwetsbaar zijn, mensen die ook dementie hebben. Ja. En daarom denk ik dat, ik maak me daar gewoon, blijf me daar sterk van maken. En ik denk altijd zo, als het goed is voor iemand met dementie, is voor al die andere kwetsbare mensen ook goed. Wat we ook doen. Ja. Draait even om. Ja, Mariska zei dat er straks ook al. Hè, van, als je uitgaat van wat iemand nodig heeft en je kijkt niet naar
en veroordelen of indicaties of ziektebeelden, maar je kijkt naar de mens. Dat zou ik voor iedereen goed zijn. Precies. Ja. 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 Ja, misschien is de aanpak van dementie dan wel een heel mooi voorbeeld voor hoe we in de samenleving veel breder met elkaar om zouden moeten gaan. Zo, dames en heren, mijn stem wordt steeds minder. Maar een kleine aanvulling, ja, wat ik getriggerd wat je zegt over schotten. En ik denk dat dat voor gemeenten ook wel heel herkenbaar is. En dat hebben wij in de samenwerking ook herkend. En ik denk het mooie is als je echt, als je kijkt naar zorg en welzijn en je gaat daar met je partners echt samen kijken van hoe kan het nou anders. En als je kijkt naar de financieringstroom van thuiszonen, dan heb je vooral te maken ook met WMO en met de zorgverzekering. Ja. En ja, langzaam schuif je door naar zorgkantoor, WLZ en krijg je de andere financieringstromen. Als je meer vanuit de cliënt kunt kijken, vanuit de mens zelf, en hoe maakt hij nou zijn levensreis? Ja, en je kunt die schotten eruit halen en de financieringstroom bij elkaar brengen. Ja, dan ga je iets moois met elkaar creëren. Ja, want dan creëer je, denk ik, woonvormen en leefvormen die veel meer aansluiten bij mensen, daardoor mensen langer ook thuis kunnen wonen en zich prettig kunnen voelen. Ja. Nee, ik denk dat we er ook wel mooie voorbeelden van zien, hè, rondom dementie, maar ook rondom andere groep mensen. De gemeente en zorgverzekeraars zijn in regionale structuren veel meer aan het samenwerken. Ik denk dat er wel kansen biedt naar de toekomst toe. Hè, dat je per regio kijkt als financiers, om wat kunnen we voor welke groepen doen en hoe ziet inderdaad dan de reis van de cliënt eruit. Ja. En hoe ga je veel meer fluïde, zeg maar, vormgeven, die arrangementen, die schotten wat meer naar de achtergrond schrijven om te doen wat nodig is. Dus is dat ook een beetje jouw wens naar de toekomst toe? Ik denk dat daar hebben we volgens mij echt wel een begin mee gemaakt. En dat is wel, denk ik, waar ik wel trots op ben op zonnetijd, dat je dat door op deze manier samen te werken met elkaar, als met gemeenten en met zorg en andere partijen, dat je die schotten er wel uit kunt halen. Maar dan moet je wel met elkaar anders kijken. En, ja, volgens mij, kijk even naar Monica, denk dat bij zonnetijd wel gelukt is, waar we in ieder geval een mooie eerste stap mee gezet hebben met elkaar. Ja, Monica, ben je het ermee eens? Ja, absoluut. Ik zei het net al, het is niet alleen aan de gemeente, het is aan ons, eigenlijk aan ons allemaal. Hè. Een woningstichting, het gaat veel verder dan alleen de zorg. Het omkijken naar elkaar, hoe willen we wonen? Dus ja, ik hoef het niet te herhalen, maar het samen oppakken van dit soort uitdagingen is heel belangrijk. En ik ben ook heel erg blij dat dit al een mooie samenwerking is geworden. Wat denk ik ook uitnodigt naar meerdere gemeenten, want gelukkig krijgen we veel goede reacties. Om eens te gaan kijken, hey, hoe hebben jullie dat dan gedaan? Mm-hmm. Uiteindelijk zijn we allemaal verantwoordelijk voor de omgeving waarin we wonen. Dus ik vind het heel fijn dat we dit zo hebben kunnen oppakken. Ja. Mag ik ook nog één ding natuurlijk. Ja. Nou, we hebben een aantal keren de naam van Anne Mété gehoord. Ja. En toen dacht ik, oh, ik moet niet vergeten. Wij hebben bij ons in de regio de e-health training gedaan, dementie achter de voordeur. Mm-hmm. En het mooie daarvan was dat we daar dus een combinatie kregen van iedereen die iets in onze regio doet met mensen met dementie. Dus mensen van de gemeente, huisartsen, nou, noem het allemaal maar op. Die kwamen ook bij elkaar, maar ook mantelzorgers van mensen met dementie. En daar zag je dus die verbinding ontstaan. Ja. En we kregen een hele mooie mail naar de hand van een beleidsmedewerker van een gemeente. En die zei, nou, het is een fantastische scholing. Maar het heeft mij ook zoveel opgeleverd om nu eens van mensen te horen. Zowel van degenen die er wat mee gebeurt, maar ook die ermee werken. Wat dit allemaal betekent. Wat wij allemaal doen, omdat we moeten doen wat we moeten doen. Ja. Maar wat dat nou voor een effect heeft. Dus ik zou alle gemeentes aanraden. Kijk of je niet zo'n scholing kunt organiseren. En dan nodig vooral al die diverse mensen uit die met die mensen met dementie te maken hebben. En het laatste, en dan stop ik. Ik vind het super tof dat ik hier naar Den Haag mag komen. Om te vertellen dat in het Noord-Limburgse we het gewoon heel goed doen met onze 6 gemeentes. Ja. En ik las laatst in de krant, Limburgers die doen zichzelf altijd een beetje tekort. Hè? Mm-hmm. Dus ik dacht, en ik ga. Nou, moet ik dat hele stuk reizen om aan te geven dat het ook... Ja, het kan gewoon echt fantastisch zijn als je elkaar vindt. Ja. Ja. Ja, weet je, wat zal ik zeggen? Nee, wij zijn trots dat jij hier komt vertellen, dat Kim hier komt vertellen en alle anderen die hiervoor zijn geweest, over waarom het zo belangrijk is en wat je dan kan doen en wat de sleutels in die samenwerking zijn. Dus, geheel wederzijds. Dank je wel.
jullie bedankt voor de toelichting op deze twee ook mooie projecten. Monica, ik spraai even zo naar het scherm. Dank voor jouw bijdrage ook. Gaan we pas nog veel van jullie aanpakken horen. Misschien wel van de resultaten die jullie in beeld gaan brengen. Ja. En van u van harte bedankt voor de toelichting. Graag. Dankjewel. Dankjewel. Ja, de tijd verstrijkt. En we hebben heel veel voorbeelden gezien. Daar was het vandaag ook vooral om te doen. Om te inspireren en bouwstenen aan te reiken. En ervaringen te horen van mensen die hier in de praktijk mee bezig zijn. Een heel mooi palet hebben we langs gehad. Maar ja, het is tijd voor een beetje een wrap-up. Voorbeelden uit de praktijk. Hoe kan je daar nou zelf verder mee aan de slag de komende tijd? In het filmpje van Leerhard Geluk stipte hij het al een beetje aan. Maar we hebben in het dia nog eventjes op een rijtje gezet. Wat voor gemeenten de komende tijd bruikbaar kan zijn in de aanpak van dementie. En het invullen van zinvolle dagbesteding. Hoe nu verder? Er komt een inspiratiewijzer richting eind van het jaar is die beschikbaar. En die wordt gemaakt door ZonMW. Dus daar vind je allerlei inspiratie, onder andere de voorbeelden van vandaag, maar nog veel meer. Hou het in de gaten, want dat kan mogelijk nog meer handreiking bieden. Er gaan ook de komende periode zo'n 34 gemeenten aan de slag met subsidie vanuit VWS. Om de lokale aanpak en versterking voor het aanbod van mensen met dementie en mantelzorgers verder vorm te geven. Eind van dit jaar of begin volgend jaar opent ZonMW mee een nieuwe subsidieregeling. Ook weer om de lokale aanpak verder te versterken. En meer informatie hierover volgt uiteraard ook. We hebben het al gehoord in het verhaal van Dordrecht. Bij Alzheimer Nederland kun je dus een afspraak maken voor een dementiescan. Doe dat ook, want het geeft heel mooi aan waar je staat. En daarmee richting aan wat je aan eerstvolgende stappen met je partners lokaal te doen hebt. Het e-mailadres zien jullie ook in beeld waar je de afspraak kan maken. Tot slot, de inhoud van dit webinar was hopelijk ook erg inspirerend. In het begin heb ik jullie de vraag gesteld wat de verwachtingen waren bij dit webinar. En ik ben heel erg benieuwd of we een beetje aan de verwachtingen hebben voldaan. De rol van de gemeente kwam langs. In het begin daar waren vragen over met welke partners doen we het. Beleidskaders, hoe krijg je die voor? Hoe zit samenwerking met zorgverzekeraars, andere partners eruit? Het kwam allemaal langs. Mag ik jullie uitnodigen om in de chat gewoon even een paar woorden aan te geven. Wat voor jou nou de opbrengst was voor vandaag? Waar ga je morgen mee aan de slag? Zodat we met elkaar een beetje beeld krijgen of jullie verwachtingen zijn ingelost. Neem daar even een minuutje de tijd voor. Daar ben ik heel benieuwd naar. En als je nog vragen hebt naar aanleiding van vanochtend, stel die ook gerust in de chat of reacties. Ik gaf aan het begin al eventjes aan. Jullie ontvangen allemaal de link naar dit webinar. Jullie ontvangen daarin ook de websites, links naar de websites van alle voorbeelden die we vandaag langs hebben zien komen. Ook de informatie die ik net even snel met jullie deelde over ondersteuningsmogelijkheden die er de komende tijd beschikbaar zijn of komen. Dat komt allemaal naar jullie toe. En we zullen de vragen die niet beantwoord zijn, of die nu eventueel nog volgen, daarin ook beantwoorden. Mooi, dan zijn wij aan het einde gekomen van ons programma. Rest mij om de sprekers die we vandaag gezien hebben, allemaal met heel veel passie verteld over hun voorbeelden. Zelfs helemaal trots om daarvoor naar Den Haag te reizen. Maar mijn dank aan hen dat ze bereid waren om die toelichtingen, die ervaringen met ons te delen. En ik hoop dat het echt een inspiratiebron is voor acties, voor jullie als kijker om mee aan de slag te gaan in je eigen gemeente, met je partners, met de vrijwilligers van Alzheimer Nederland in de regio. Allerlei mogelijkheden om los te gaan, zou ik zeggen. Ik wens iedereen heel veel succes ermee. Dank voor het kijken en ik wens jullie een fijne dag verder.